kijkt en luistert naar RTV Schelde-Mond Extra. Een extra lange uitzending die zowel voor radio als op tv wordt uitgezonden met als hoofdthema, en dat zal de kijker, de luisteraar niet verbazen, met als inzet de verkiezingen voor de gemeenteraad van 2022 in onze eigen gemeente Sluis. We zijn blij dat er in ieder geval van de 9 partijen er 8 zijn opkomende dagen. En we gaan die mensen met elkaar in contact brengen waar het gaat om de inhoud, hun beloftes voor de toekomst van de gemeente Sluis. Voor me hier op tafel staat een vuurtorentje. Het zou symbool kunnen staan voor de fractieleiders hier aanwezig. Te zeggen van nou, dat brengt in ieder geval sowieso al wat licht in de duisternis. Maar bij de stoelen van de aanwezigen staat ook zo'n vuurtorentje. En dat vuurtorentje, en dat is een beetje het spel van vanavond ook, wat we op de wagen zetten. Die vuurtoren die mag eenmalig worden ingezet tijdens de debatten. Maar dat betekent wel dat het eigenlijk ook wel het uiterste vraagt van de fractieleiders hier. Want eenmaal je vuurtoren ingezet, ben je hem kwijt. Dus wanneer zetten we nu die vuurtoren in, ja of nee? Maar goed, ik zei al, 8 van de 9 partijen zijn aanwezig. We maken toch even voor de kijkers vooral, dan komt er ook een gezicht bij, even een kennismakingsrondje. Het is een willekeurige volgorde die hier toevallig op mijn lijstje staat. Nee, ik krijg van de regie door. Ik moet voor mij links, voor de kijker rechts waarschijnlijk beginnen. En dan gaan we allereerst naar het CDA, naar mevrouw Van der Vijver. Mevrouw Van der Vijver, even een vraagje. Vond u het ook zo'n mooi boekje van Pieter Omtzigt? Ja, ik heb hem ook gelezen. Ik heb hem ook van de zomer eruit gelezen. Ja, het was heel leerzaam. En ik heb hem echt het doorkijken. En er zaten heel veel dingen in dat we zeggen van ja, daar moeten we echt met z'n allen aan werken. En je snapt het in één keer? Het hele boekje? Nee. Er zit best wel wat grote talen in natuurlijk. Ja. Maar het was wel heel leerzaam en het heeft me weer aan het denken gezet. Hebben jullie ook in de partij een Pieter Omtzigt? Nee. Heeft nog niemand met het briefje functie elders rondgelopen of heeft hij dat zelf ingevuld of zo? Dat heeft hij zelf ingevuld, die functie elders. Heeft hij zelf ingevuld? Ja. Oh, misschien dat we later nog op terugkomen. Ja. Dan even naar mevrouw, wat zeggen we, Poissonnier of Posnier? Dat mag u zelf. Poissonnier. Ja, even toch, voor de kijkers en de luisteraar. We hebben ze een beetje zo gesitueerd en vanavond ook de debatten proberen te plannen, dat het ook een beetje gaat oppositie tegen coalitie. Maar ja, wat is tegenwoordig, als je de laatste krantenontwikkelingen hebt bijgehouden, wat is er in Sluis op dit moment nog oppositie? Maar in ieder geval, nieuw gemeentebelang, mevrouw Poissonnier, Waterland-Kerkje, woonachtig, ook een eigen bedrijf. En toch de politiek ingegaan? Ja, soms lopen zaken niet zoals je ze plant, maar komen ze gewoon zoals ze gaan natuurlijk. Ja. Maar u zag er niet tegenop om de politiek in te gaan? Nee, het kwam op mijn pad en ik vond het inderdaad zeker interessant. Ja. En betrokken. En ja, er werd een beroep op me gedaan, dus ja, daar heb ik best dat een stap aan het bedrijf wat jullie thuis hebben is een? Een geitenmelkerij. Geitenmelkerij. En een agrarische sector. Je was het gemekker, was je gewend. Ja. Oké, dan gaan we naar de volgende. Meneer Werkman, van de landelijke partij. Wat was de laatste tip die u van Mark Rutte kreeg toen u eergisteren nog gebeld hebt in het torentje? Volhouden, volle kracht vooruit. Zei hij dat? Ja. Heeft hij dat echt gezegd? Ja. En dat gaan we ook. Dat is ook maar is er gisteren wel gebeld tussen u en... Zeker, we bellen heel vaak met elkaar. Ja. En hoe zit het dan met de actieve herinnering van meneer Werkman? Is die
Mijn geheugen is supergoed. Prima. Meneer Babijn. In het verkiezingsprogramma stond onder andere... U maakt zich zorgen om die invulling van die Euregio-tuinen. Absoluut. Ja, maar... Als je dus enerzijds een zorgdorp wil beginnen... en aan de andere kant meerdaagse festivals gaat houden van 127 decibel... dat is meer dan een voorbijrazende trein. Sorry op dat een ik overweg. onderbreek, wat is een kennismakingsrooi. Maar dat laatste, meneer Babij, het volgende... dan moet u geruststellen dat er zich op dit moment nog een investeerder heeft gemeld. Een Amerikaanse investeerder. Dat is een beetje laat, denk ik, want de gemeente heeft... Nee, maar die komen daar maar tussen. Dan weet u wat voor activiteit als die je gaat een doen. intentieovereenkomst hebt, dan is het heel moeilijk om daartussen te komen. Want anders dan zouden we Nee, het kunnen maar oplossen. Want de omwonenden willen gerust geld op tafel leggen om die tuin een mooi park van te maken. Ja, maar meneer Babij, begrijp me goed, ik probeer u een beetje gerust te stellen. Want u mag ze zorgen rond Euregio-tuinen en lawaai. Absoluut. Maar die investeerders die willen namelijk Euregio-tuinen gaan gebruiken voor een opleidingscentrum voor astronauten. Nou, alles beter dan die enorme lawaai want festivals. Ze zeiden al, weinig investeringen voor nodig, het kost geen geld. Want dan hebben we in ieder geval een plek waar die astronauten kunnen wennen aan een plek zonder atmosfeer. Goed, we gaan naar de volgende. Meneer Eversdijk. Ja. Welke vraag denk je, als die man niet stelt? Geen enkele. Geen enkele? Nee. Oh, dus je hebt ook geen probleem met het feit dat we vragen van... klopt dat nou echt met die SP dat die een gedeelte van hun salarisvergoeding terug in de clubkast storten? Wij storten alles terug en we krijgen een... Alles? Alles. En we krijgen een onkostenvergoeding terug. Onkostenvergoeding terug? Dat is tot en met de Tweede Kamer. De Tweede Kamerleden van ons die verdienen dus €2.850 en geen cent meer. En dat gaat ook hier in de gemeente Sluis, alles terug, alleen onkostenvergoeding? Ja. Ik kan me zo voorstellen als ik daar zit, dat ik denk bij mezelf, nou, dan hoop ik toch dat ik echt niet gekozen word. Want als je kijkt wat voor werk erin zit en dan voor dat hongerloontje. En wij zijn idealisten, die doen dat ook. En dan gaan we straks ook even kijken of u misschien in dat idealisme dat er ook nog een stukje realisme is te ontdekken. Is er ook, ja. Dan gaan we naar meneer Scheppers van Sluis Lokaal. Meneer Scheppers, heeft u al wat nieuwe namen bedacht? Dat is voor ons niet nodig. Nee, maar voor het geval de partij... Maar we hebben Nieuw Gemeentebelang, we hebben West Extra... weet ik wat voor partij we allemaal gekregen hebben. Als ik de lijst zo zei, denk ik mezelf... ja, en gezien de geschiedenis, die zijn vast voorbereid... voor als het zaakje weer in elkaar kukkelt. Wij kukkelen niet in elkaar deze keer. Dat beloof ik je. Dat belooft u niet mij, dat belooft u de kiezer natuurlijk. Dat beloven wij iedereen. Ja. Dan gaan we naar de volgende. Partij van de Arbeid, meneer Evers. Een oude rot in het vak. Nou, rot is nu weer niet. Je hebt toch al een paar periodes erop zitten? Ja, sinds de vorming van de huidige gemeente Sluis, dus sinds 1 januari 2003. Ik kan me nog herinneren, meneer Evers... maar jullie zijn oppositiepartij, al een paar periodes lang. Als je dan terugdenkt aan die periode... Ik kan me nog herinneren, dan hadden we de Partij van de Arbeid... met een wethouder. En meerdere keren op een jaar, ik hoor het nog op de autoradio... een trotse meneer willen zeggen van... we zijn weer... de gemeente met het meeste begrotingsoverschot. Wat denkt u? Het wordt tijd dat dat weer eens terugkomt met de Partij van de Arbeid? Ja, dan, om dat voor elkaar te krijgen heb je waarschijnlijk een wethouder van Financiën nodig die van de Partij van de Arbeid is. Daar zal ongetwijfeld straks nog op gereageerd worden. Meneer Verherbrugge van GroenLinks. Op mijn lijstje stond de heer Beiersbergen. Maar die dacht bij zichzelf, ik haak af. Ja, laten we maar eens een tweede sturen. Een tweede Ja, man. Ik sta als tweede op de lijst van GroenLinks voor de gemeenteraadsverkiezingen in de stad Sluis, of het gemeente Sluis dan, zullen we het zo zijn.
Nou, er zit ook een stukje verhaal achter en dat wil ik best een klein beetje van vertellen. Maar wil u dat heel kort houden? Heel kort, ja, heel kort. We hadden liefst gezien dat er een progressief linkerkant zou komen binnen een progressief blok binnen Sluis. Zodat je als, wat je net al terecht opmerkte, oppositiekant hier zo, een wat bredere basis zou kunnen hebben. In plaats van eenmanspartijen. GroenLinks is een eenmansfractie, SP is een eenmansfractie en D66 was in de vorige een eenmansfractie. Begrijpt u wat ik zeggen wil? Ik probeer het te begrijpen. Wat ik wel begrijp is, als u straks in de raad komt, dat lange raadsvergaderingen kunnen worden. Nou, valt op zich wel mee, want ik krijg ook niet altijd het woord. Oké, goed zo. We gaan soepel om met de spreektijd. Het is al even gezegd, coalitie versus oppositie. Dan denk ik ook, om het allemaal een beetje duidelijk te krijgen, en misschien stellen we het van onze kant ook een klein beetje zwart-wit, maar om toch maar die partijen eens een keer vanavond nog eens een keer in de oude vorm tegenover elkaar te zetten. En dan wil ik graag uitnodigen aan de ene kant meneer Werkman van de VVD om hier plaats te nemen. Dat wil ik wel aan, denkt meneer Evers. Meneer Evers, je bent hiermee uitgenodigd. In het eerste rondje in ieder geval, dan is dat voor de kijkers en de luisteraars ook duidelijk, gaan we toch wat verder in op hoe het de afgelopen periode is gegaan. Ter controle, heren, heb ik hier bij me het dynamisch, continuerend en grensverlengend coalitieakkoord van de afgelopen periode. De stelling is: het huidige college heeft zich te veel bezig gehouden met dweilen, maar is vergeten het dak te repareren. Meneer Werkman, dit gezegd hebbende. Ja, daar ben ik het absoluut niet mee eens. Wij hebben deze periode heel veel gedaan, zeker vanuit het coalitieprogramma. Maar ook kijkend, als ik kijk naar het feit dat ik ben collegelid en als ik zie wat we het afgelopen jaren gedaan hebben. Heel veel investeringen gedaan in nieuwe MFC-gebouwen. We hebben heel veel nieuw beleid gemaakt, krachtig visiekrachtig verbonden hebben we vastgesteld met elkaar. Ik denk ook, ja, de heer Evers zei net al, financiën zou bij ons beter af zijn. Maar als je kijkt naar financiën hebben we ook echt op financiën heel veel stappen gemaakt. Dus als u het aan mij vraagt, ben ik het absoluut niet met die stelling eens. Ik heb nog wel een wedervraagje, maar we gaan natuurlijk eerst meneer Evers. Nogmaals, voor de kijkers en de luisteraars. Het huidige college heeft zich te veel bezig gehouden met dweilen, maar is vergeten het dak te repareren. Dat bedoelen we dan natuurlijk mee, het bestuurlijke dak. Ja, nee, dat snap ik. Als ik kijk naar de financiën, dan is dat in elk geval voor een deel waar. De afgelopen periode is economische hoogtijdagen geweest. Volgens ons moet je in economische hoogtijdagen zou je juist je financiën terug op orde moeten brengen. Zodat je op het moment dat het economisch slecht gaat, en die tijd komt vanzelf weer, misschien wel veel sneller dan we denken, dan moet je als overheid kunnen investeren. Maar dan moet je wel eerst wat vet op de botten gekweekt hebben. Dat is ten aanzien van de financiën. Het andere dak waar zeker niet is gerepareerd, is het vertrouwen van onze inwoners. Er wordt gewoon veel te weinig gesproken met inwoners. Er worden allerlei plannen gemaakt of wat dan ook, waar heel veel mensen tegen de hoop lopen. En het eindresultaat is dat vandaag de dag de dorpsstadsraden, RMDO en dergelijke allemaal het vertrouwen in dit college hebben opgezegd. Is nou wat, meneer Werkman, het vertrouwen is weg? Nou, dat zegt de heer Evers dat het vertrouwen weg is, maar dat bestrijd ik. Kijk, er is zeker wat aan de hand, absoluut. Als je kijkt naar het feit met de stads- en dorpsraden op een aantal onderwerpen, dat komt vanavond ook vast nog wel aan bod. Zeker dat we met stads- en dorpsraden goed in gesprek moeten. Dat doen wij ook altijd. Maar het is natuurlijk niet zo van dat partijen tegenover elkaar staan. Je hebt elkaar nodig, je moet de verbinding met elkaar aangaan. En dat is wat wij ook als college steeds voor ogen hebben. Wij gaan ook steeds met mensen in gesprek. En dat doen we nog steeds. Ja, meneer Werkman, maar u gaat, of tenminste uw collega, gaat met alle stads- en dorpsraden in gesprek op, zeg maar op verzoek of op... de raad heeft op opdracht van de raad met alle stads- en dorpsraden in gesprek. Die stads- en dorpsraden die zeggen vervolgens iets en vervolgens zegt u, daar doen we lekker niks mee. We gaan het anders doen. Meneer Evers, ik moet u toch even onderbreken, maar wat u zegt hebben ze wel voorspeld. Dat ze zo zouden werken. Want kijk, in het coalitieakkoord beginnen ze mee, de rol van de gemeente verandert.
Ze is niet langer als vanzelfsprekend de partij om alle maatschappelijke problemen op te lossen. Dus, en er staan 4 handtekeningen onder. We lossen het samen op, hè? U lost het samen op? Ja, we lossen dat samen op. Met onze inwoners. Meneer Werkman, is dat eigenlijk niet een klein beetje goedkoop? Kijk, de kritiek is vaak vanuit de lokale overheid dat de grote overheid gooit steeds meer op het bordje van de gemeente. Ze gooien steeds meer over de schutting. Klopt. Maar wat hier staat, gooit u toch ook weer over de schutting, nu bij de bewoners? Nee, we gooien niet alles over de schutting. We doen dat met elkaar. En met elkaar maken we een gedragen afweging. En voeren we daarna met elkaar plannen uit. Als je kijkt bijvoorbeeld naar het MSC Aardenburg, dat hebben we volledig gedaan met de Stadsraad. Daar is de Stadsraad volledig bij betrokken. Dat hebben we in samenhang gedaan met elkaar. Sterker nog, zij hebben de keus gemaakt van wat daar nu komt te staan. Dat is een concreet iets. Ja, dat is een concreet voorbeeld. Maar heel die stappen zijn doorlopen. En daar is de Stadsraad van A tot Z met alle sportverenigingen zijn daarbij betrokken. En dat hebben we hartstikke goed doorlopen. En daar ben ik ook super trots op. Precies, maar er zijn net zo goed een aantal concrete voorbeelden aan te wijzen waar het compleet dat het iets minder is. Dat ben ik helemaal met u eens. Dus dat moeten we zeker verbeteren. Maar het is niet zo dat het allemaal kommer en kwel is. Absoluut niet. Dat bestrijd ik. Nee, maar alles kommer en kwel, dat zou ook een beetje overdreven zijn. Maar ik geef een aantal voorbeelden waar het zwaar verkeerd is gelopen. En dan geef ik nog in zoverre nog wel toe dat niet alles aan het college heeft gelegen de afgelopen periode. Wij hebben regelmatig het college zelfs gesteund, omdat u goede voorstellen had, maar waar uw eigen coalitiepartijen u vervolgens in uw hand zetten. Zo ziet u dat. Ik zie dat iets anders. Maar goed, daar kunnen we een hele boom over opzetten. En die boom die is voor wat betreft de tijd nu even leeggeschud. Ik wil u vragen om in plaats te nemen. En we gaan over hetzelfde onderwerp toch eens even kijken of er andere partijen zijn die zeggen van nou, we onderschrijven die zienswijze of de andere zienswijze. Kijk even naar het CDA. Je mag aanschuiven. En dan kijk ik naar de rechter. Meneer Babijn, ik heb zo straks het eerste woord gegeven aan mijn linkerkant. Voor de kijker zal dat weer rechts zijn. Dus meneer Babijn, nogmaals, het huidige college heeft zich te veel bezig gehouden met dweilen, maar is vergeten het dak te repareren. Zonder heel erg uitgebreid te worden, want er moet nog veel aan bod komen. Wat vindt u van die stelling? Bent u het ermee eens? En wat vond u van de reacties van de partijen hiervoor? Ik ben helaas in deze periode weinig betrokken geweest bij de gemeente Sluis. U kent de voorgeschiedenis. Maar er was altijd een schuld. En er is nog steeds een enorme schuld. Dus in deze goede tijden, zoals de PvdA ook aangaf, had je eigenlijk een beetje moeten sparen. Vlees op de botten. Want in deze tijd had het wellicht gekund. En nu zit er een tijd aan te komen. Ja, we weten niet precies, maar het ziet er niet zo goed uit, helaas. U zegt, ik heb een poosje er niet bij betrokken geweest. Maar u zit hier niet voor niks. U zult de zaak toch gevolgd hebben. Ik zou er heel graag weer bij betrokken worden. En uiteraard provinciaal ben ik er wel bij betrokken geweest. Maar dat is dus geen gemeentepolitiek. Maar u komt wel zover dat u zegt van kijk, ik heb wel een mening. Het gaat echt verkeerd zo. Nou, het gaat echt verkeerd. Je ziet dus een aantal details. Ik noem de huisartsenpost. Die dus voor proef in oktober van 12 uur 's nachts tot 8 uur 's morgens gesloten wordt. Die proef die wordt in december verlengd. Dan denk ik bij mezelf, jongens, sla nou toch eens met je vuist op tafel. Dat kan toch niet? Onze inwoners in geval van nood moeten zo snel mogelijk geholpen worden. En nu moeten ze naar Terneuzen. Als je nieuwe inwoners wil aantrekken, hoe is dat voor het vestigingsklimaat? Dat kan toch niet? En toerisme. Sla met die vuist op tafel. Zorg dat die huisartsenpost weer 24 uur open gaat. Daar hebt u uw punt gemaakt. Mevrouw Van der Wijver. Help mij nou eens een beetje. Ik probeer iets op tafel te leggen wat een beetje symbolisch moet gezien. En wat ik terugkrijg, vind ik een klein beetje van ja, maar we hebben dat toch gedaan. Daar die stenen. Ik vind het dan een beetje stoeptegelpolitiek. Als nou al die trottoirs maar goed liggen. Kijk, dat MFC's en dat soort dingen, er zitten wel wat meer stoeptegels aan. Nogmaals, het college heeft zich, ik zeg niet alleen maar, te veel bezig gehouden met dweilen. Maar te weinig vergeten, waar zit nou structureel bij onze gemeente en dat vertrouwen aan de kiezer, waar zit dat lek in het dak? En dat vergeten te repareren. Ja, toch ben ik het er niet mee eens. En wat de heer Babijn ook zegt van het HAP en zo. Ja, wij gaan er als gemeente niet over. We hebben daadwerkelijk als gemeenteraad
effectief met die vuist op tafel geslaan van jongens, dit kan niet, dit moeten we niet willen. Maar dat ligt niet aan ons. Dat is beslist door de Vereniging van Huisartsenposten. En wij als gemeenteraad hebben zeker het aangegeven van jongens, wij vinden het heel belangrijk voor onze inwoners. We hebben zelfs in deze zaal ook nog eens gesprek gehad waar de inwoners bij zaten. En hebben ook nogmaals aangegeven van ze houden in feite, de pilot zou in feite in eerste instantie veel korter zijn. We hebben duidelijk aangegeven van jongens, die pilot die moet veel langer zijn. Maar je moet hem sowieso over de zomer heen trekken. Want in de zomer heb je een veel groter aantal inwoners. Dus om te zeggen van we luisteren niet, we hebben daadwerkelijk wel, we zijn er effectief wel mee bezig. Als gemeente heb je wel degelijk de kracht om hierin te sturen. Want als je dus Vitaal West-Vlaanderen, Centrumplan Oostburg bekijkt, dan heb je dus te maken met de partij Zorgzaam. En dan kan je dit hier en daar als wisselmunt inzetten. Dus als je wil, kan je die proef terugdraaien. En dat moet gewoon teruggedraaid worden. Maar nu zijn we bezig met, want we komen nog een aantal blokken en stellingen. Maak vragen om daar eventueel straks, kun je die punten nog maken, om daar straks op terug te komen? Ja, maar ik kan nog wel één opmerking maken over de gat in het dak. Hè. Als je dus dat Centrumplan Oostburg uitwerkt en meer dan 30 miljoen uittrekt en je ziet de zwakke financiële onderbouwing, dan ben je op dezelfde manier aan het besturen als in het verleden. En zo zijn we aan die enorme schulden gekomen. Gewoon plannen die financieel niet onderbouwd zijn en gewoon op een goed gevoel gaan we het eens proberen. Nee, maar zover zijn we helemaal nog niet. We hebben een verkenning gedaan. Niet. U heeft net op tijd 4 punten ter kennisgeving aangenomen, want anders was het te laat om erin te grijpen. Gelukkig komt het nog terug in de nieuwe raad. Het klopt helemaal niet wat de heer Babijn heeft gezegd. Het is een verkenning geweest. En we zijn nu van plan om te kijken van wat zijn effectief de financiële kosten. En vervolgens daarvan gaat dan in september, oktober het besluit genomen worden door de raad. Mag ik even mijn verhaal uitdoen alsjeblieft? Dankjewel. En we moeten natuurlijk wel als gemeenteraad sowieso zorgen dat het dak niet lekt. We moeten met z'n allen verduurzamen. We weten allemaal dat er een verduurzaming... Op 27 januari stond er gewoon besluitvorming, die 30 miljoen en die uitruil met gronden Zorgzaam. Maar gelukkig durfde de raad het niet aan en heeft de nieuwe raad nog een kans om het tegen te houden. Meneer Babijn, dat klopt. Uw verhaal klopt niet. We moeten met z'n allen eerst het onderzoek uitgaan en we moeten met z'n allen wel durven kijken van wat zijn de stappen. We moeten verduurzamen. En ik denk dat u het met ons eens bent dat het moet verduurzaamd worden. Dat is een opdracht die we vanuit het Rijk hebben gekregen. Ja, maar een school van 20 jaar oud slopen, dat is niet echt verduurzamen. We moeten met z'n allen kijken van hoe kunnen we zorgen dat dit onze gemeente wel een leefbare gemeente blijft. Dat we en de zorg kunnen behouden in onze gemeente en het onderwijs kunnen behouden in onze gemeente. En we moeten met z'n allen verduurzamen. We moeten als gemeente het voorbeeld geven dat we zelf die eerste stappen durven te zetten. Dan stellen verhuizen naar het centrum van Oostburg. Meneer Babijn. Die mensen weghalen van een parkje. Ik ga u toch eventjes... Ik ga even hier de punt achter zetten. We hebben in de briefing ook al aangegeven, er komen nog voldoende momenten dat iedereen toch nog eens op iets kan terugkomen en dus een punt kan maken. En bovendien mag ik je er even aan herinneren, u hebt altijd nog een vuurtoren om in te zetten als joker. We gaan naar de volgende. Dank u wel. Mevrouw Poissonnier van Nieuw Gemeentebelang gaan we uitnodigen. En dan meneer Scheppersma. Is het een gekke vraag? Als ik aan u beiden vraag... Er zijn nu 2 debatten geweest over die ene stelling. Te veel met kleine dingen en het hoofdding waar het eventueel fout zou zijn gegaan, als het fout is gegaan, om daarna te kijken. Onderschrijft u in grote lijnen uw voorgangers? Zo niet, of denkt u er anders over? Kunt u dat in korte bewoordingen weergeven? Mevrouw Poissonnier. Ja, dank u wel. Nou, in principe onderschrijf ik dus wel wat zij zeggen, maar het is wel zo, wonderen bestaan niet. Dus ontwikkeling doe je altijd stap voor stap. En wij hebben consistent de doorgaande lijn vastgehouden. En daar gaan we dan dus gewoon mee verder. Dus we doen tegemoetkomen aan de mensen, MFC's. We proberen de zorg hier te vestigen, te behouden, zeg maar, het onderwijs te behouden. We hebben oog voor burgerparticipatie. Dat is allemaal in ontwikkeling en het is ook niet dat het allemaal in één keer goed is geregeld en in geborgd is in de samenleving, maar er wordt hard aan gewerkt en de contacten worden gelegd. En we gaan gewoon net als in Nederland zelf richting die ontwikkelingen die de maatschappij nodig heeft. Dus hier gaat u mee verder? Ja. Dat belooft wat, meneer van de SP. Nee, sorry, van Sluis Lokaal. Ik zag hier net een zinnetje staan. We gaan gewoon op dezelfde voet verder.
Hier staat, we zullen dus niet rigoureus breken met het beleid zoals dat de afgelopen 4 jaar is ingezet. En verderop, we durven buiten gebaande paden te kijken. Dat staat tegenover elkaar. Nou, ik bedoel maar dat coalitierapport van 2018, dat was een bijzonder iets. Want er werd wel aan de oppositie gevraagd, want toen zaten wij nog in de oppositie. Nu nog uiteindelijk, maar dan als DNT. Straks zitten we namens Sluis lokaal. Begrijpt u dat ik even mis was zo straks? Nou, dat kan best, maar ik hoop dat het nu niet meer mis ben. Sluis lokaal? Sluis lokaal voor ons allemaal. Ja. Daar hadden we hem om. Dat coalitierapport is geschreven door de 4 coalities. En uiteindelijk, dat was ook meneer Babijn, die maakte er deel van uit. Nu doet u wel net of het niet zo is, maar dat was wel zo. Hij heeft ook hier zijn handtekening onder staan. Wat uiteindelijk helemaal vergeten is met dit coalitierapport is de burger meenemen. Men beschrijft het wel, maar men doet het niet. En als ze het doen, doen ze het te laat. Wil u daar nog op reageren? Ja, graag zelfs. Nou, helemaal niet, want juist de systemen, hoe het beleid gevormd wordt, daar is nu juist de burger in verankerd. Voorheen was dat niet aan de orde. Vervolgens is er nu natuurlijk, u verwijst naar het dossier van toeristische verhuur. Daar is ook op verzoek van de Raad, maar er is dus de burger aan de voorkant meegenomen. Ze zijn gesproken en het is meegenomen in het beleid. Alleen kwam natuurlijk de Raad daar aan bod, want uiteindelijk is de Raad het hoogste besluitend orgaan. En de Raad die zei het voorstel dat er ligt en wat dat dus ondersteund is door de burgers, dat gaan wij niet volgen. Nou, ja, en toen was inderdaad het spel op de wagen. En dan is het voorkom foute beslissingen en zorgen dat je tot een gedragen beleid kan worden. Ik zeg niet dat het een foute beslissing is. Allemaal tevreden over worden. Nee, wat het college gedaan heeft... Meneer Everzijk, in dit debat, u krijgt het laatste woord. Want ik ben meneer Everzijk niet, ik ben meneer Scheppers. Ja, Scheppers, ja. Maar wat er fout gebeurd is uiteindelijk, het college heeft iets erin aangelegd en later zijn ze bij het besluit niet eens geworden over het besluit wat genomen moest worden. Want er was 1 wethouder die heeft een andere richting gekozen. Dus, en daar hebben ze de burger totaal mee verkeerde been gezet. Goed, tot zover, want daar kunnen we nog heel lang over discussiëren. Ik denk dat die punten nog wel, zij het een beetje versluierd aan bod zullen komen. Mag ik u vragen zitting te gaan nemen? En meneer Scheppers, dan hoop ik dat, of meneer Scheppers, dat ik nu de goeie naar voren doe. De SP, de heer Everzijk. GroenLinks, meneer Verherbrugge. Ja, het zijn allemaal lastige termen. Hè? Zoveel partijen, zoveel mensen. Ja, maar we willen ook wel een klein beetje iets aan de spontaniteit overhouden. Want anders is alles voorgekookt en de stellingen en die tegen die. En je weet al ongeveer wat iemand gaat zeggen. Maar dat is onze rol vanavond niet. Het is aan de kijker en de luisteraar om te zeggen van, dat heb ik meer gehoord. Dat roepen ze nou al jaren. Of, hé, dat is een ander geluid. Nog even kort, als ik het aan jullie mag vragen. Te veel gedwijld, maar niet gerepareerd. De SP. Nee, dat klopt inderdaad wel. En voordat die echte storm kwam, voor alle daken weggewaaid zijn, daarvoor is dat dak al lang weggewaaid. Ik bedoel, politiek gezien dan? Politiek gezien. Burgerparticipatie, dat wordt niet naar gekeken. Als je zienswijzes krijgt, die worden van tafel geveegd. Ik bedoel, de coalitie heeft alles dichtgetimmerd. En zo willen ze het en zo wordt het gedaan. Nou, ik heb persoonlijk dan een beetje van de zijlijn gekeken. Want ik was in deze bestuursperiode niet actief in de raad of in een commissie. Nee, maar dat is niet altijd een excuus. Dat wil niet zeggen, nee, maar dat is inderdaad geen excuus. Ik heb daar wel een mening over natuurlijk. En dat is, ik wijk niet sterk af van wat onze vrienden van de SP en van de PvdA hebben meegegeven. Want het is natuurlijk wel zo, en dat is al diverse malen gememoreerd, dat in economisch goede tijden je zorgt voor bufferopbouw. En dat is verzuimd in die zin, althans niet voldoende. En steeds weer komt dan het verhaal naar boven van alle zaken die vastliggen in het coalitieakkoord. Die liggen als het ware in beton gegoten. En als raad en als oppositie heb je nauwelijks invloed op het gebeuren. Dat betekent ook dat je als deel van de raad in feite aan de zijlijn staat. En dat is wel heel erg jammer. Maar je moet ook als oppositie een kans kunnen krijgen om in ieder geval, je vertegenwoordigt ook een deel van het kiezers van het electoraat. Ja, ik heb wel iemand horen zeggen van,
je wordt als raadslid natuurlijk gekozen voor je partij, maar in wezen ben je ook raadslid individueel voor de hele bevolking. Absoluut. Absoluut. En dat is inderdaad... Want... Dus een afwijkend standpunt, een omzicht, inzicht, zou dat kunnen? Is dat noodzakelijk? Noodzakelijk is het niet, maar het mag om een wel. meerderheid te halen? Het mag wel en het kan ook. Ik bedoel, je zit er als raad, dus als je een grote fractie hebt en er is iemand die heeft een andere mening toegedaan, dan wordt er over gesproken in een fractie. Maar dan alles zit toch in die commissie al een beetje dichtgetimmerd? Of moet er dan iedere keer op belangrijke onderwerpen altijd een hoofdelijke stemming komen? Nou, niet altijd, want er worden ook natuurlijk heel veel... Ik zeg op belangrijke. Ja, belangrijk. Denk ik dat het... op zich kan het helemaal geen kwaad. En als de vrijheid binnen dan de fracties er ook is, dat je individueel stemmen kan. Maar dat is ook een ding. Want of je wordt in grotere fracties, hè, wat of Rudy ook de recht aan geeft, wordt er gediscussieerd van, ja jongens, dit is onze mening van onze partij. Dus jij en jij en jij als individueel lid, jullie stemmen allemaal op dezelfde wijze. Nu, het CDA dat tactisch aangepakt de laatste tijd, omdat dan af en toe is, hè, om alles een beetje lieve vrede te bewaren. En er waren mogelijkheden om binnen de fractie verschillend te stemmen. En dat is ook politiek. Even dat laatste even terughalend. Eén kort zinnetje, we zijn dat, Gens. Proefde ik al een klein beetje een coalitievorming binnen de oppositie? Ja, dat bedoel, de oppositie die er nu zit, die zou als coalitie kunnen. En als ze stemmen genoeg krijgen, is dat geen rare insteek. Dat is geen rare insteek. Dus, maar ja, dan is Sluislokaal jullie wel voor natuurlijk. Want die hebben gezegd van, hoor alles bij elkaar. Ja, maar ja, bedoel, er zijn ook partijen bij die erin gestapt zijn. Die zijn ineens omgezwaaid van mening. En dat is ook een beetje vreemd. De kiezer en de luisteraar die heeft het natuurlijk allemaal, als die geïnteresseerd is, via de kranten kunnen vernemen. Dus aan hun het oordeel. Goed, hiermee gaan we het eerste blokje afsluiten. En dan gaan we naar een tweede blok. U wilt alsnog de joker inzetten? Oké, de joker wordt ingezet door meneer Evers. Meneer Evers, we hebben van tevoren afgesproken. We kijken niet op een paar seconden. Maar degene die de joker heeft ingezet, die krijgt in principe, zonder dat de anderen daar weer nog weerwoord op kunnen geven, 1 minuut de tijd om te zeggen van, hierom heb ik mijn joker ingezet. Meneer Evers. Ja, ik heb die joker ingezet direct bij het eerste punt, omdat het naar mijn mening ook direct het allerbelangrijkste punt is. Waar gaat het uiteindelijk om? Dat is dat die inwoners dat die vertrouwen hebben in het bestuur. Wij zijn van mening dat het de hoogste tijd wordt dat de inwoners centraal worden gezet. En die inwoners die hebben recht op een integer, een eerlijk en een betrouwbaar gemeentebestuur. En dat is iets waar het, in elk geval naar onze mening, de afgelopen jaren flink aan heeft ontbroken. Daar zijn een aantal voorbeelden van. We hebben het hele dossier over de toeristische verhuur gezien, wat dramatisch is verlopen, wat nog lang niet afgelopen is. We zien het bij de tweede woning, daar zal straks nog wel verder over gesproken worden. Tweede woningenbeleid, waar niet geluisterd wordt naar inwoners. We zien het met een project hier, Duurzaam West-Vlaanderen, wat al met 3-0 achter staat, nog voor het überhaupt een project is. En waarom? Omdat er gewoon niet gecommuniceerd wordt met de inwoners, er wordt niet naar geluisterd en daar wordt schijnbaar ook niet van geleerd. Dus wat ons betreft is dit het allerbelangrijkste. Mensen, wat wilt u? U wilt een integer, eerlijk en betrouwbaar bestuur. Dat is niet exact hetzelfde als een bestuur wat u altijd gelijk geeft. Je kunt niet iedereen gelijk geven, maar je moet wel eerlijk en betrouwbaar zijn. Uw punt is gemaakt. We gaan naar het volgende blok. Het kwam hier en daar al een beetje naar voren bij de vorige sprekers, of bij alle sprekers. Ja, in het inzetten van de joker proefde ik ook een beetje bij de heer Evers er al uit dat het om andere dingen gaat dan alleen maar kleine, concrete dingetjes waarmee je kunt scoren. Ik zeg het maar eventjes zwart-wit, kort door de bocht. Komen we bij het volgende punt waarover gediscussieerd kan worden. Bij de formatie van de nieuwe coalitie, of van het nieuwe college, moet gelden, kort en klaar, kwaliteit boven kwantiteit. Dan gaan we in een iets andere volgorde werken.
Dat werken van achter, voor mij althans gezien. Dat wordt dan meneer Eversdijk van de SP en daarachterin meneer Babijn. We gaan voor, of belangrijk is, kwantiteit of kwaliteit. We gaan altijd voor kwaliteit natuurlijk. Ik bedoel, het leven is maar kort en de kwaliteit van het leven staat voorop. Ook voor onze inwoners. Maar dan heb ik het voornamelijk een klein beetje over, maar u mag zo weer aan het woord komen. Ja. Meneer Babijn, kwaliteit boven kwantiteit. Ja, daar kan je moeilijk tegen zijn. Maar ik kijk gewoon naar... Daar kun je toch tegen zijn? Nee, kwaliteit, dat is het allerbelangrijkste. Maar ik weet niet welke richting u uit wilt met deze vraag. Wil u naar een klein college van hele goede mensen of bedoelt u die richting? Of wat bedoelt u specifiek? Meneer Babijn, nu is mijn avond toch al een beetje geslaagd, moet ik zeggen. Want ik heb u meerdere keren al eens een keer vragen mogen stellen. En ik moet de eerste keer nog tegenkomen dat meneer Babijn het antwoord niet weet. Dus wat dat betreft ben ik even een gelukkige mens. Maar dit even gewoon tussendoor. We gaan ik ga het u duidelijk maken. Wanneer u naar hoe we de lijsten hebben samengesteld... en dan vraag ik me af met kwantiteit en kwaliteit... waar mikken we met z'n allen op? Eerst zorgen dat we in die raad komen met hele slimme opzetjes... zodat je uit elke plaats wat mensen hebt... belangrijk, zo'n lange lijst... of zeg je van... gezien de realiteit en wat haalbaar is... wij hoeven niet zo'n lange lijst... maar wat er zit, heeft kwaliteit. Dat bedoelde ik. Ja. Kijk, nu is het mij volledig helder. En nu wij zijn gegaan voor kwaliteit. Als je kijkt naar mevrouw Elfring-Bliek... die is dus 8 jaar heeft ze in de Raad van Commissarissen gezeten van Woongoed. Dus die is enorm ingewerkt in die materie. Toch belangrijk in deze tijd. We hebben op nummer 3 meneer Lonen staan. Dat is iemand met behoorlijk bestuurlijke ervaring... En dan hebben we vervolgens iemand die actief is geweest in de zorg, mevrouw Van der Wouw. Die is zowel in de psychiatrie als de gewone zorg. Dus die kent de problematiek van de stellen. Die beseft dus dat je niet zo met mensen omgaat. En dan, ze is ook nog gespecialiseerd in het onderwijs. Dat is ook belangrijk. Als je dus hier dus een school van 20 jaar oud gaat slopen voor duurzaamheid... ja. Onbegrijpelijk. Nee, dus wij hebben dus kwaliteit op de lijst die het snappen. Mensen met bestuurlijke ervaring. Ja. En wij zetten dus volledig in op kwaliteit en niet op kwantiteit. Ik kom zo weer bij u, maar schiet me ineens iets te binnen. Kwaliteit van je lijstsamenstelling... dat heeft ook... zoiets screen je ook. Toch? Uiteraard. Zoiets screen je toch? Wat ik binnenhaal. Ja, ik heb ook mensen op de lijst gezet die ik niet ken, hè? U kent ze allemaal. Absoluut. Maar beter een paar mensen die je goed kent dan een heleboel die je niet kent. Dan kom ik even terug en dan die dingen komen dan toch weer meer samen dan je denkt. Het vertrouwen van de kiezer. Laat maar gelijk verklappen, komt straks nog uitgebreid aan bod. Maar kwaliteit heeft ook te maken met geloofwaardigheid in die kwaliteit. En dan rijst bij mij de vraag, uw nummer 2 op de lijst, en dan pakken we maar even het grote debat wat straks nog aan bod komt. Dat tweede woningbeleid is wel iemand, ik zeg niet dat hij belangen gebruikt, maar de schijn tegen heeft. Dat is van een professioneel verhuurbedrijf in Katzand. Wordt het dan niet lastig om die kwaliteit in te zetten? Je hebt toch te maken met de geloofwaardigheid van je mensen? Kijk, je hebt dus een officiële regel waar je dus deel mag nemen aan het debat en waar je deel mag nemen aan de stemming. En wij opereren volledig conform de wet, maar het is wel praktisch dat je dus alle ins en outs van een onderwerp kent. Dus ook die kant van de zaak. En daar heb je dus een voordeel mee met betrekking tot kennis. Maar je hebt dus op ratio moet je dus beslissingen nemen naar de mening van Lijst Babijn. En hoe meer kennis, hoe praktischer het is om afgewogen beslissing te nemen. En zodra er sprake is van belangenverstrengeling, dan neemt die persoon uiteraard niet deel aan de stemming. Dat is duidelijkheid, dat is een toezegging. Integriteit boven alles. Boven alles, ja. U krijgt ook extra spreektijd. Hè? Ja, in tegenstelling tot de heer Babijn is onze lijst democratisch opgesteld. Dat betekent dat... U insinueert dat mijn lijst niet democratisch is? Meneer Babijn, heel even...
Je mag zo antwoord geven. Onze leden, ons bestuurde de voordracht aan de leden beslissen. En die kiezen uiteindelijk wie de nummer 1 staat, 2, 3 en zo verder. De eerste 3 die volgen cursussen bij ons bij de SP in Amersfoort. En de andere, als ze verkozen worden, moeten ook die cursussen nog volgen. Maar belangrijk is... Even... u mag nog even... Dat had ik u toegezegd. Nog even antwoorden. U pakte het een beetje... Ja, misschien vat ik het wat persoonlijk op, maar die opmerking die dacht ik, daar moet ik even op ingaan. Maar ik raad ook nog aan iedereen de stemwijzer te doen, want die is niet voor niks opgesteld. En dan zult u zien wat ons standpunt is in de toeristische verhuur en met de tweede woningen. Dat zou u best eens kunnen verrassen. En de stemwijzer en de folders die er zijn en straks het hoofddebat van vanavond. Mag ik vragen om plaats te nemen? Dank u. Dan zijn de volgende aan bod, meneer Werkman. En Sluis lokaal, zeg ik nou goed? Nou, dat is goed. Oh, zeg. Goed. Nou, even terug. We gaan voor kwantiteit in plaats van kwaliteit. Ook afgezet op... Ik zei al, het is maar wat ik op tafel leg. Slim gespeeld, veel poppetjes neerzetten. Dat is belangrijk. Dan halen we stemmen. En dan... Of eerst de kwaliteit en dan zeggen, ja, we proberen zoveel. Ik vraag me altijd af. En al die mensen die op die lijst staan, heb ik ze staan. Iets van 20 en 30, kom ik af. 31. Ja. Hoeveel mensen zullen daarbij zijn die zeggen, oh, zet mij maar op de lijst. Ik ben bekend in het dorp of hier in de streek en dat zijn weer een paar stemmen. Maar vraag me straks niet om naar zitting te gaan nemen. Dan ga je toch voor kwantiteit? Nee, maar meneer Brakman, u weet ook wel dat we maar 19 raadzetels hebben. Ik weet dus niet zoveel, hoor. 19 zijn er maar. Dus wij zijn met 31 man en u kunt er niet alle 31 in. Dus daar beginnen we mee. Waarom zet u er dan 31 op? Wij zetten er 31 in, omdat wij dus een afspiegeling willen van de lokale bevolking. En van alle streken proberen we iemand daarvoor te krijgen. Dezelfde werkwijze, een beetje een afspiegeling, meneer Werkman? Nou, wij gaan in ieder geval voor kwaliteit. Zeker als we kijken naar de nieuwe periode, hebben we echt gekeken van... kwaliteit is belangrijk, dus welke mensen zetten we op de lijst? En daar hebben we ook een selectiecommissie voor. Dus daar zijn we heel zorgvuldig mee te werk gegaan. En dat heeft ook geresulteerd dat we op nummer 2 iemand hebben... die echt een nieuwkomer is bij ons in de VVD Sluis. Maar iemand die wel vanuit deze streek komt... maar toch ook zijn sporen verdiend heeft elders op een bepaalde vlak... als het gaat op onderwijsgebied, om maar iets te noemen. En echt kwaliteit, om kwaliteit in huis te brengen. En ook een stukje toevoeging. Maar meneer Werkman, u zit beide een beetje wat dat betreft... qua getallen in hetzelfde schuitje... Nou, maar hebt u de kiezer aan overtuigd van dat die 20 op een lijst zetten? Nee, maar dat is ook wat de heer Scheppers zegt. Kijk, het is een afspiegeling van de samenleving, hè? Ja. Okay. En dan moet je ook eerlijk zijn. Een afspiegeling van de samenleving betekent dat je de hele gemeente erbij betrekt. We hebben 17 kernen en dan wil je ook kijken om binnen die 17 kernen toch een aantal mensen... Van jouw partij op die lijst te krijgen. En daar moeten we ook gewoon eerlijk in zijn. Dat zijn dan onze aanspreekpunten straks. Precies. Die mensen. Dus het is niet zo... Want dan heb ik het dus niet goed begrepen... dat daar, zeg maar, nummer 15 en 16 en 17... niet die mensen zijn die zeggen van... ik sta op die lijst... ik wil niet in de raad, maar weet je gemeente... als er iets is, dat je niet bij mij langskomt. Nee, u weet ook, als u op de lijst staat... heb je kans om met voorkeurstemmen erin te komen. En dan? Nu is er iemand die zegt... die denkt, ik haal toch geen stemmen... die krijgt dan voorrang. Ja. Dan gaat u dus uit de kwantiteit... Nee, want heel die lijst is kwaliteit. Hier hield de debatleider stil, want dit is een uitspraak, daar moet je over nadenken. Maar ik vraag de hulp in van een paar andere heren. Je mag gaan zitten, je kunt alsnog een joker inzetten. Jongen. Nou, meneer Evers, mevrouw Poissonnier. U mag ook mij aanvallen en via mij weer de andere stellingen aangrijpen. Maar ik ging eigenlijk een beetje van de stelling met die kwantiteit en die kwaliteit. Van ja, maar het wordt hier ook wel erg soms... Zo denken kiezers ook. Hè. Het is niet dat ik zelf verzin. Maar
Mensen reageren vaak zo. Ja, die lijst zit slim in elkaar. U hebt ook geen lange lijst. Nee, wij hebben geen lange lijst. Wij hebben inderdaad die mensen die het programma kunnen onderschrijven. En daar dus van doordrongen zijn. Dus die gekozen worden, die worden gekozen. Dus gewoon het verhaal zoals wij daarvoor staan. En de personen die daarbij horen. Dus niet vanuit opportuniteit van ik wil graag de politiek in. Nee, omdat je het eens bent met de lijn die wij voorstaan. En dan kun je bij ons op de lijst komen. En dan heb je toch nog 12 mensen bij elkaar gesprokkeld. Ik had er misschien nog meer verwacht, maar... Dus wat dat betreft viel dan iets tegen? Toch last van die versplintering, of niet? Nou ja, dat heeft zijn effecten wel, ja. Dat bepaalt de kiezer. Ja. Nou, meneer Evers. Ja, nou, Daar sta je dan met een paar mensen. 13. Nou, 13, ja. Nou, als we 13 zetels halen, dan zal ik dik tevreden zijn. Nee, ik ben zeer tevreden met de lijst zoals die is samengesteld. Wij zijn van mening dat dat een kwalitatief goede lijst is. Ik vind alleen uw stelling een beetje meer kwaliteit of kwantiteit. En ik hoor hier iedereen roepen, kwaliteit gaat altijd boven kwantiteit. Daar wil ik een kleine nuance op doen. Als het gaat om het aantal stemmen, ga ik voor de kwantiteit. Dat is duidelijk. Daar kan geen kiezer omheen. Dat is heel duidelijk. Absoluut. U ook? Iedereen, denk ik, hè? Want uiteindelijk is kwantiteit is hoeveelheid. Dat en om betekent die zetels te halen, heb je toch wel... Dus dat betekent dan dat je zegt van kijk, we maken onze principes, onze doelstellingen. Willen we iets bereiken, moeten we eerst daar komen te zitten. En daar zetten we alles voor in. Desnoods, inderdaad, eerst kwaliteit even loslaten en kwantiteit voorop. Eerst poppetjes vergaren. Nee, zo werkt het niet. Nee, je wil zoveel mogelijk stemmen hebben. Ik neem aan dat dat voor alle partijen geldt. Zeker ook voor ons, zoveel mogelijk stemmen hebben. Maar op het moment dat wij in die raad komen, willen wij kwaliteit leveren. En ik denk, als u gaat kijken naar het verleden, kijk de afgelopen, sinds 2003 maar na, Partij van de Arbeid heeft altijd kwaliteit geleverd. Zolang is uw geschiedenis nog niet? Nee, zolang is mijn geschiedenis niet. Alhoewel ik ook wel vanaf 2009 nieuw gemeentebelang volg. Dus het is ook weer wel al een tijdje. En ik ben zelf heel tevreden over ons programma. Nu moet ik zeggen, de laatste tijd loopt het niet altijd zoals ik het zou hebben voorzien. Dus dat vind ik erg jammer. Maar ik hoop de komende periode dit partijprogramma wel door te kunnen zetten. Maar misschien dan met een paar andere nuances. Een paar andere nuances? Ja. En een paar andere partijen? De toekomst gaat leren. Uiteindelijk is het aan de kiezer. Die veranderen constant in. Daar is geen spel tussen te krijgen. Want uiteindelijk, je mag weer plaatsnemen. We hebben er nog 2 te gaan rond dit onderwerp. Uiteindelijk gaat het om de kiezer. En ik kan me voorstellen dat het aan de ene kant de start wat moeilijk was. Men bleef een beetje op de vlakte, zoals ik er zelf op terugkijk. Maar gezien zoals we verder komen, wordt het eigenlijk steeds toch wel duidelijk. Worden toch af en toe uitspraken daar waarvan ik zeg van nou, als kiezer kon ik ook wel eens op die manier naar de mogelijke kandidaten kijken. Maar we hebben nog 2 kandidaten te gaan. Het CDA en D66. D66. Kort even, kwaliteit of kwantiteit? Nou ja, kijk. De woorden van meneer Evers zijn natuurlijk hartstikke helder. Hè? Maar terugkomend dan, zoals ingezet is op onze lijst, dan denk ik, we hebben een korte lijst. Er staan 8 mensen op. En er zijn zeg maar 10.000 stemgerechtigden in de gemeente Sluis. Dus dat zijn 10.000 potentiële kandidaten voor een raadszetel in principe. Dus als ik nu die andere lijsten zie, van 30 en 25 enzovoort, nou, dan moet ik bekennen dat ik niet iedereen van die lijst ken. Daar ken ik er maar 1 of 2 of soms 5 van, afhankelijk van. Dus als je op basis daarvan je selectie moet maken, wat moet ik kiezen, dan kijk je toch vaak naar programmatische motieven. En dat is ook een zaak dat je die mensen die op jouw lijst staan, dat die in ieder geval ook jouw programma kunnen verwoorden en daarbij ook de kwaliteit in huis hebben om echt als raadslid te functioneren. Want dat is, raadslid is geen hobby in die zin. Dus je moet kennis, dat is al een paar keer genoemd. Zoals u het schetst, ik weet wel, het is niet makkelijk, want het is al aan bod geweest, kwantiteit en kwaliteit en omduur is het gras een beetje van de voeten weggemaakt. Maar is dat, je mag van een ding verlangen dat
Hè? En dan kwaliteit is toch eigenlijk een beetje open deuren intrappen. Nou ja, ik zal eens een nieuw woord benoemen. Verjonging en verfrissing. Wij hebben ook bewust gekozen voor onze top. En onze top 5 zitten best wel nieuwe namen tussen. Er zitten in ieder geval jonge mensen tussen. Nummer 2 is een nieuw persoon, net als bij de VVD ook. Hebben wij ook daar bewust voor gekozen dat we een jong iemand die ook gewoon lokaal betrokken is in het verenigingsleven. Hij werkt met jongeren. En dat we ook daar bewust voor gekozen hebben. Daarbij noemen we dan onze selectiecommissie. Ze hebben daar een hele selectie gedaan, ook naar kwaliteiten. En wat hebben de mensen zich in zich? Wat zijn hun kennis? Wat is hun ervaring? Dan gaat u ook bij die verjonging voor kwaliteit. Ja, tuurlijk. Ja. Maar komt die kwaliteit dan niet in het geding op het moment dat je heel veel verjongt en dat toch in principe politiek wat onervaren mensen neerzet? Nee, maar we hebben een combi. Hè? We hebben mensen die al langer in de raad zitten en we hebben mensen en jonge mensen erbij. En die ondersteunen elkaar. Maar je moet ook de jonge mensen de kans geven. Want als je steeds weer met mensen hebt die al 3 periodes achter elkaar in de raad hebben zitten en je zegt, we laten nooit geen jonge mensen toe, dan gaan ze ook nooit de kans krijgen. Wij hebben daarvoor bewust gekozen. We doen de combi. We gooien niet de historie weg, maar we doen het in combinatie met jonge mensen, met frisse ideeën, dat er weer een beetje frisse wind waait en dat we dan kijken in welke richting, dat we dan de goede richting weer uitgaan. Oké, mag ik dan zo vertalen dat het CDA die zet verjonging in als middel om weer tot kwaliteit te komen? Ja, je hebt beide nodig ook, hè? Ja, we hebben een probleem wat dat betreft, want een heleboel van onze kiezers die studeren, dat zijn jongeren die bijvoorbeeld, die moeten de streek uit om te studeren. En combineren van een raadsfunctie met een studie in den landen is niet eenvoudig. Bij ons is het, ook landelijk gezien, provinciaal gezien, het electoraat is vrij jong. En het probleem in deze gemeente en in deze streek, of een feit wat zich voordoet is gewoon, en dat weet u als geen ander, dat de vergrijzing en de vergroening hier parten spelen. Maar als u het hebt over we hebben nogal wat jongeren in onze partij die jullie programma onderschrijven, alleen het probleem is, ze wonen elders. Dan wordt het dus heel hoog tijd dat die mensen terugkomen. Precies. En dan maar je moet wel woonachtig zijn natuurlijk in de gemeente waar je raadslid bent. Ja. Of bereid zijn daar naartoe te verhuizen. Dat is ook zo. Ja. Maar goed, dat heeft weer alles te maken met wat we ook al daarnet genoemd hebben. Met wonen, met werken enzovoort. Maar ook met ontspanning en met scholing enzovoort enzovoort. Dus die zaken die tellen allemaal om iemand te motiveren weer terug te keren naar de streek. Onze mooie streek. Laten we dat voorop stellen. Goed, dank. En dan richt ik me nog even weer tot de huiskamers. Ik kan me voorstellen dat na 2 blokken het een klein beetje begint te dwarrelen. Maar we gaan in ieder geval proberen wat duidelijkheid erin te krijgen. Want het is al gevallen. De kernen, de voorzieningen, tweede woningbeleid. Opvallend is, wat ik tenminste gemist heb tot nu toe, is orde en handhaving en veiligheid. Maar misschien, er zijn ook de jokers voor dat die dingen nog ingezet kunnen worden. Maar we gaan proberen wat duidelijker te krijgen. En misschien dat we 2 stellingen gaan combineren. Dan is er meer tijd voor om dat, en ik durf het bijna wel te stellen, dat hekelonderwerp toch maar eens op tafel leggen. Ter inleiding. Met uitstel van een duidelijk woningbeleid zetten we de toekomst en leefbaarheid van de kleine kernen op het spel. Dus wanneer we niet direct iets gaan doen aan dat tweede woningbeleid, dan zetten we de toekomst en de leefbaarheid, waar alle partijprogramma's van ieder die hier zit, de een met meer of minder woorden, vol van staan, maar dan zetten we die op het spel. En daaraan gekoppeld dan maar gelijk de mogelijkheden die er waarschijnlijk in juni aankomen. Maar als je weet dat ze eraan komen, en dat bedoel ik met dweilen of repareren, kun je in ieder geval al een reparatieperiode gaan inzetten. Want de nieuwe wet omgeving biedt mogelijkheid voor lokaal maatwerk en een betere en snellere besluitvorming.
Die wet zit eraan te komen. Die biedt mogelijkheden. Maar wanneer je die goed leest, zit daar tevens weer in de mogelijkheid dat weer de mazen van het net worden opgezocht. Daaraan gekoppeld. De gemeente moet hierin het foto nemen. De regie in eigen hand houden. Om heel concreet te zijn, een vraag. Toekomst van die kleine kernen. Het is leuk wanneer we wethouder die pakt die kennen. Maar als je kijkt wat voor problematiek er hier op tafel ligt, en daar mag u allemaal op reageren, moeten we niet 1 portefeuille kleine kernen maken en daar 1 wethouder op zetten. En moeten we nu niet direct beginnen met te kijken wat zijn de mogelijkheden dat we de regie in handen houden en dat niet straks weer allerlei investeerders die alle dingen uit elkaar halen, knippen en weer nieuwe mogelijkheden zien om de regie in handen te krijgen. We moeten ze voortblijven. Het is een hele mond vol. Kort terugbrengend, deze verkiezingen zijn misschien wel de belangrijkste van de afgelopen decennia als het gaat om een stukje toekomst van onze eigen gemeente. Met name die kleine kernen. Niet meer wachten, morgen beginnen, de regie in eigen hand nemen. Begin ik in. Mevrouw Passionné, mag u weer terugkomen? Nu ga ik de rollen omdraaien. Het was een hele mond vol, maar we gaan het gewoon over dat tweede woningbeleid hebben. Van wie zegt u? Daar heb ik wel een mening over. Maar daar zou ik graag eens over gedachten mee wisselen. U mag een partner uitkiezen. Ja, dat had u niet verwacht. Verrassend. Oh, wie moet ik nou kiezen? Ja, ik wil het ook voor u doen. Of misschien zet wel iemand nu zijn joker in. Meneer Evers toch? Nee, maar je komt toch zo. Ja, toen viel er even stilte. Moeilijk, hè? Nee, maar daar moet u over nadenken. Maar ergens is dat bevreemd dat toch een klein beetje, want lichaamstaal is ook taal. En ik zeg allemaal, als u dat een beetje voorleest, ja, die kleine kernen en die toekomst, dat zit aan zoveel dingen gekoppeld. Zeker, He? Zeker, ja. Dan zou je Robert Evers zien, want die zit in de actieve houding. Maar die meneer Evers, neemt u de uitnodiging aan? Maar goed, gaat meneer Evers even op weg. Het tweede woningbeleid. We moeten nu deze periode direct actie gaan ondernemen, de regie in eigen hand houden. Nou ja, regie in eigen hand, dat weet ik niet. Ik weet niet of dat u wilt beginnen, maar ik denk dat uiteindelijk onze mening nog niet zo heel ver uit elkaar liggen. Het klinkt een beetje als in een voetbalwedstrijd. Jongens, voor eigen doel en als zij de bal hebben. Nou ja, ik wil mijn zin gewoon even afmaken. Het was een open uitnodiging met een inleiding, zeg maar. Nee, ja, u hebt inderdaad een heleboel gezegd en regie in eigen hand. En dan denk ik, met de regie bedoelt u dus echt de gemeente. Maar ik ben van mening dat het dus in samenspraak moet zijn. En iedereen die mij gevolgd heeft, die weet dat dat ook zo is. Dat het niet helemaal zo gelopen is als wij voorzien hebben. Dat ligt dan weer aan anderen die een rol spelen in dit spel. Want zo werkt het wel in deze politieke wereld op het moment. Je hebt maar er komt toch straks die nieuwe wet voor? Nou, die nieuwe wet is wel even uitgesteld. Ja, en het belangrijkste onderdeel van die wet is dat participatie daar een belangrijk onderdeel van is. Dus als er een nieuwe ontwikkeling komt, moet er wel even afgetoetst worden of dat de omgeving zich kan vinden in de ontwikkeling die voorgesteld wordt. Dat is die burgerparticipatie die we uiteindelijk nu al proberen te doen als gemeente. Maar nog niet iedereen is er juist op toegericht om dat op een goede manier te doen. Ik wil nog even reageren op het andere punt wat u zei. U moet vandaag beginnen om de kleine kernen dus te redden.
Ik bekijk het ietsjes groter. We hebben dus een gemeentesluis en we zitten daar met z'n allen om te zorgen dat de leefbaarheid in de volledige gemeentesluis zo optimaal mogelijk blijft. Het is al jaren geleden, en volgens mij was de Partij van de Arbeid daar toen actief bij betrokken, dat er ingezet werd. Je moet ook realistisch zijn, je kan niet alles overal behouden. Je moet kijken dat je voldoende grote groepen hebt en dan kun je daar bijvoorbeeld je onderwijs of je winkels of je zorg behouden. Daar moet je moet het systeem samenpakken. Meneer Evers. Nou, ik hoor mevrouw Passonier vooral zeggen dat we van uw gemeentebelang de komende tijd niet al te veel nieuws moeten verwachten. Als je het ons vraagt, is het inderdaad de hoogste tijd op die woningmarkt dat de gemeente terug de regie in handen neemt. Daar hoeven we niet voor te wachten op die omgevingswet. Die omgevingswet die wordt al jaren beloofd. En ook niet alle zegen gaf aan die omgevingswet komen. Ja, die komt er. Ook de huidige wetgeving geeft mogelijkheden genoeg om de regie te pakken en in handen te houden. Concreet. En dan denk ik, wat is er nou concreet? Concreet moet de tweede woningbezit teruggedrongen worden in die kernen. Concreet moet de toeristische verhuur in die kernen moet gewoon verboden worden. Dan ben je concreet bezig. Het is ook de afgelopen jaren met name fout gegaan nadat in 2014 de tweede woningverordening is afgeschaft. En wie heeft die tweede woningverordening afgeschaft? De partij van mevrouw Passonier, de partij van meneer Babijn, de partij van meneer Werkman en een heleboel van de huidige partij van meneer Schappers. Mevrouw Passonier, dat is nogal wat, maar als we teruggaan naar wat de stelling even was, dan staat de toekomst, wanneer je dat niet in hand neemt, die toekomst van die kleine kernen staat in het geding, want daar is namelijk, worden massaal de huisjes opgekocht en zo. Nou, ik wil er wel even op reageren, want het is niet zo als dat... toeristische verhuur en tweede woningbezit wordt vaak op één hoop gegooid, maar dat is absoluut niet hetzelfde. Toeristische verhuur, daar zijn wij als nieuw gemeentebelang dus ook absoluut tegen. Het verstoort het woongenot, het geeft overlast in de omgeving. U zegt dat u erop tegen bent, maar toen we 2 maanden geleden er iets aan konden doen, toen gaf u niet thuis. Ik heb er alles aan gedaan om te voorkomen dat er een aantal toegestane dagen waren waar ik je niet kan terugdraaien. Dat is niet waar. Er was een collegebesluit waar meneer wethouder Ploegaert een minderheidsstandpunt heeft ingenomen. U heeft dat niet. Dus u heeft helemaal niks gedaan. Het college heeft voorgesteld om 0 dagen toe te staan en in de tussentijd eigenlijk te registreren wat er gebeurt. Het voorstel van het college is helemaal niet 0 dagen toestaan. Het voorstel van het college was dat er geregistreerd moest worden. En voor de rest wordt alles toegestaan. Nee, niet. En daar was u onderdeel van. Nee, er is wettelijk, er is in de beleidsregels is er vastgesteld. Het is wonen, functie wonen in de kernen. En als je dan uitgaat van wonen, dan is dat beperkt tot maximaal pakweg een 30 dagen. Mevrouw Passonier, u kunt nu een heel technisch verhaal gaan ophangen. Ik denk dat onze inwoners echt wel gevolgd hebben en weten wat er is gebeurd. Dat is de onjuiste interpretatie. Als je dus vaststelt, je mag nu meer dan 60 dagen doen, is er een verdienmodel en kun je niet terugdraaien. Nu heb je de tijd om te reageren en na de registratie kan er daarna een beperking op komen, zodat dus in de toekomst toeristische verhuur gestopt Ik zou zeggen, er wordt hier heel veel gepraat, maar een hele bekende voorganger uit mijn partij, die riep jaren geleden al, in gelul kun je niet wonen. Nee, en dat is dus ook gelul, want het is dus niet waar. Wij hebben nu een goede basis om te kijken waar er overlast is en waar je kan wonen. En ik nog even afmaken. Maar dan heel kort, want ik hou de regie in handen houden. Is overlast en tweede woning kan kansen zijn. Want mensen kunnen dus en werken in de Randstad en een tweede woning hier hebben om hier volop in het weekend te genieten en te kunnen bijdragen aan onze samenleving. De doodsteek voor onze kleine kernen. Is niet waar. Maar niet de doodsteek voor dit debat, hoop ik, want er zijn nog een aantal kandidaten. Ja, je hoopt altijd, misschien ook wel als kijker en als luisteraar, maar ook als debatleider, maar ook wel eens een beetje spetteren. Het hoeft niet altijd gezapig te zijn. Volgens mij zijn we een klein stukje op weg, maar het kan zijn dat andere kandidaten dit weer wat afzwakken. Alles gelezen hebbend en alles gevolgd hebbend, en in wat mevrouw Passonier ook zei, toch iets geproefd dat ik de volgende naar voren wil halen. Sluis lokaal is van meneer Scheppers en het CDA. Even terugkomend op de regie in handen houden. Meneer Evers maakte daar een vurig, maar nog net geen brandblussers nodig, pleidooi voor. Niet wachten, nu
beginnen? Nou, meneer Evers, dat wil ik even rechtzetten. Meneer Evers zei net van Sluislokaal, daar zitten een aantal leden in die toen ook de tweede woningverordening weggestemd hebben. Dat is niet waar. Maar het is wel zo dat een aantal van uw leden wel voor de toeristische verhuur hebben gezorgd. Dat is niet waar. Wat wij gedaan hebben, en daar staat nog steeds achter, want als wij het voorstel van het CDA zo aangenomen hebben van die 60 dagen, dat zou kunnen betekenen dat de Hoge Platen ook verhuurd mag worden als toeristische verhuur. En dat mag absoluut niet. Wat onze insteek is, we gaan eerst kijken wat er in die woning gebeurt. Want tot heden weet de gemeente glad niet wat er gebeurt in een woning. Dus je zal eerst moeten meten en dan weten. En op dat kan je dan een beleid maken om te zeggen... Mag ik dan nu nog eens de vraag opnieuw stellen die ik en in de commissie meerdere malen heb gesteld en in de raad. Wat doen we met de zienswijze van de vele brievenschrijvers? Wat wij vinden... Want al die brievenschrijvers, bijna 60%, 80%, die was voor 60 dagen. Maar dat zou betekenen dat je overal 60 dagen mag verhuren, terwijl dat het bestemmingsplan leidend is. Maar mijn vraag is, wat doen we met burgerparticipatie en met de reactie? Heel wat inwoners vragen gewoon om die 60 dagen. Ik hoor iedereen zeggen, burgerparticipatie, ook in jullie verkiezingsprogramma, burgerparticipatie. We moeten luisteren naar onze inwoners. Ja, en dat gaan we ook doen. Eerst gaan we meten... Eerst weten als die dorpsraden, als de dorpsraden zelf aangeven van kijk, daar en daar en daar. We hebben zelfs van 1 dorpsraad een kaartje gehad, precies met alle kleurtjes ingediend. Ja. Dat is tweede woning, dat is toeristische verhuur. De dorpsraden weten precies wat er in de kern alle dorpsraden zijn soms ook wel eens verschillend. Hè? Ik ga even terug jullie onderbreken. Je wordt nog niet weggestuurd naar je plaats. Maar even terug. Ik wil toch op van, wanneer gaan we beginnen? Nee, even wachten. Mevrouw Pagenet zei, ja, maar kijk, en dan op die wet, het is nog niet zover. Dat is nu net... Maar we hebben nee, wacht even, mag ik even? Dat is nu net wat je zo vaak van de kiezer in de straat hoort, dat die zegt, nou gaan we weer wachten. Hè? Er werd letterlijk gezegd, ja, maar het is nog niet, zover is het nog niet. Stel je voor dat ze in Limburg denken van, met die, ja, maar dat zal nog wel even duren. We hebben een nieuwe wet aan de dijk versterkt, maar het zal nog wel even duren voordat het weer zo gaat regenen. Dan kom je toch geen stap verder. Maar die nieuwe omgevingswet hebben we niet nodig voor die tweede woning en de toeristische verhuur te regelen. We hebben een huisvestingswet. Kleine kernen. Toepassingen op alle kernen, ook kleine kernen. Zou je geen stap kunnen maken door te zeggen van de kleine kernen, die eerst in bezit, want daar worden ze massaal opgekocht. Wat we uiteindelijk moeten doen, dat is van iedere kern een soort visie maken. Kernvisie, woonvisie. Dat is nu net de kritiek die je heel vaak hoort. Ja, nou, die zal er moeten komen. We moeten onze dorpsraden hebben dus al die ligt er nog aangegeven. niet. Dus we hebben ergens de afslag gemist. Nee, de visie ligt er nog niet. We hebben met de nieuwe huisvestingswet hebben juist heel veel tools. Wij als CDA hebben ook een motie ingediend van jongens, geef ons nu die tools, zodat we na de verkiezingen direct van start kunnen gaan met de nieuwe huisvestingswet. Daar zit onder andere die toeristische verhuur in, de tweede woningverordening. Dan is het geen tweede woningverordening, maar we kunnen wel in ieder geval daar ook iets met registratie en melding kunnen we iets doen tegen de tweede woningen. En daar hebben we de nieuwe omgevingswet niet voor nodig, maar wel de huisvesting. We hebben de tools, we moeten ze alleen willen gebruiken. Mevrouw Van den Vijver, in uw coalitierapport staat zelfs dat u geen tweede woningverordening terug wil. Nee, dus dat wist u al in 2018. Maar toen, handhaven wilt u niet. Er is duidelijk keer gevraagd van, u moet handhaven als wij een beleid maken. Maar en wij gaan niet controleren of dat beleid werkt. Maar dat is het oude beleid. Dat is het dan zijn we beleid. totaal fout. Dat is het oude beleid. Dus... Met de nieuwe huisvestingswet ligt de handhaving en ligt de controleplicht niet bij de gemeente, maar ligt de registratie juist bij de inwoners. Dus via de nieuwe huisvestingswet hebben we nieuwe tools die we toen niet hadden en nu wel hebben om juist wel die tweede woning... We hebben tools genoeg, maar we gebruiken ze niet. Ik ga nu even ingrijpen, want ik heb nu het idee dat we willen uiteindelijk van Ter Hofstee willen we naar Hoofdplaat, maar we nemen een dusdanige route dat we in Heilen terechtkomen. Als je dat is ook een kern van ons. Dit is niet meer te volgen. Even, ik hoor u zeggen, ja, we hebben dat onderschreven. En dat moet ik bewaren voor een andere partij, want dat staat op hun konto. Maar
Nee, we hebben dit onderschreven, maar we gaan... hebben wij dat ook mede onderschreven. En alleen geeft u toe dat u daar misschien met de visie van u, dat is wel eerlijk, met de visie van u zeggen, dit zouden we niet meer zo omschrijven. Met de visie van nu en de nieuwe wetgeving en nieuwe regelgeving hebben we juist veel meer tools. Toen moesten we als gemeente zelf aantonen of effectief iemand dat huis als tweede woning gebruikte. Nu kunnen we via registratie, moeten de inwoners zelf aangeven dat het een tweede woning is of dat ze het als permanente woning doen. Waardoor dat het veel eenvoudiger is voor de gemeente om de controle te hebben. Het hoeft niet eenvoudiger te zijn. We hebben zelf het instrument om het te kunnen nagaan. En als we die nulmeting niet doen, dan gaan we er nooit van afvragen. En wat het tweede woningbeleid betreft, uiteindelijk de tweede woningen, dat is nog uiteindelijk een groter probleem als alleen de recreatieve verhuur. Daar zullen we misschien ook wel een woningsplicht moeten op gaan zetten. Daar ben ik het helemaal met u eens. Oké, daar ben ik het dan helemaal over eens. Voor mij mooi de kans om het bruggetje en dan ben ik ook heel benieuwd of al uw leden van uw lijst, die hopelijk dan ook effectief daar gaan achteraan staan. Ik weet niet tegen u praat, maar u praat tegen mij. Ja, en ik ben de lijsttrekker van de partij. En alle leden die op die lijst staan, die hebben ons verkiezingsprogramma ondertekend. Super, daar ben ik heel blij mee. Goed zo. Dan houden we nog over meneer Werkman en meneer Babijn. Er is heel wat gezegd. Meneer Babijn. Bent u goed op de hoogte, want u staat bekend om uw dossierkennis. Bent u goed op de hoogte van ook de grondwet? Nou, dat is een dik boek. Dat is een dik boek, maar de hoofdpunten... Ik word geacht, iedere Nederlander wordt geacht om hem te kennen, maar ik moet toegeven dat ik hem niet van buiten ken. Dus u kent waarschijnlijk niet artikel 20, lid 2? Zegt me zo 1, 2, 3 niks. Zegt niks. Meneer Werkman, zegt u dat iets? Zegt mij ook zo even niks. Dat zegt niks. Er staat namelijk letterlijk in de grondwet... Bevordering van voldoende woongelegenheid is voorwerp van zorg der overheid. En daar staat niet bij dat dat een zorg is van alleen maar landelijke overheid. Of dat heeft alles te maken ook met... Daar hebben we een mogelijkheid om te zeggen, ja, soms moet je wel eens tegen de stroom in gaan. En niet zeggen, en daar liggen beperkingen. Ik had aan u eerst, ja, maar je komt zo met meneer Werkman toch even een vraag. Los van, er wordt flink gebouwd. In Breskens is het eerste grote appartement, te complex van Pharos, is opgeleverd. Mm-hmm. Daar zijn de mensen, daar is alles bewoond. Nee, niet alles. Hoeveel wonen er permanent? Er zitten 100 permanente woningen in de hele fase. En in de eerste fase... Nee, ik heb het over het eerste appartement. In de eerste fase opgeleverd zijn. Er zitten nu een aantal mensen die er permanent wonen. Ik heb niet de exacte aantallen. Dat heb ik niet in beeld. Maar dat is ook niet belangrijk voor nu. Waar het nu waarom is dat niet belangrijk? Want nu gaat het over de stelling van... We hebben het over tweede woningverordening. We hebben het over toeristische verhuur. En wonen is gewoon een super belangrijk dossier. En ja, dat moet gewoon als prio worden opgepakt. Want er zijn heel veel slagen de komende tijd in de nieuwe periode in te maken. Absoluut. In te maken of in te halen? In te halen en in te maken. Ja. Er moet echt wat op gebeuren. En dan heb ik het niet alleen over tweede woningen, maar ook de toeristische verhuur. Er moet een balans zijn tussen permanent wonen en die toeristische verhuur. Maar er moet ook gekeken worden naar tweede woning, hoe je daarmee omgaat. En het is te makkelijk om te zeggen dat je het even op een achternamiddag regelt. Want we moeten niet vergeten waar we vandaan komen, want dat wordt wel eens niet gezegd. Nee. We komen van een situatie waar het totaal anders was. En ik denk dat we ons ook... rijk moeten rekenen dat er toch een aantal mensen geweest zijn... die de afgelopen periode ook die woning hebben opgeknapt. Ja, voordat meneer Babijn het woord geeft. Ik wil niet hebben dat u vannacht wakker wordt en denkt... Ja, hoeveel mensen waren nou? 5. Nee, helemaal niet, nee. 5 gezinnen wonen daar permanent. Maar u moet het zien op het totaal. Nee, maar het is maar even... Ja, maar daar gaat het niet om. Het zijn deeltijdwoningen, het zijn permanente woningen... Juist. Het zijn recreatieve woningen en dat weten we allemaal met z'n allen. Dus of het er nou 5 zijn of 10 of 20, dat maakt mij niet uit. Maar dan komen we toch uiteindelijk terug op dat punt... wanneer u zegt, ik weet wel hoe... dan komen we toch uiteindelijk terug op dat punt... dat je zegt van... wat meneer Evers zo vurig voor pleitte... Mensen nemen actie, neem die regie in handen. Ja, want die slimme, die investeerders, die zijn slim. Als je kijkt, en dan ga ik terug, en we hebben ze terugbeluisterd. De eerste uitzending, dat is al 3 raadsperiodes geleden... werd er door heel veel partijen gezegd... nu is het afgelopen, de stop gaat erop. Maar als je nu van Katzand naar Neuvliet... straks zit Neuvlietbad, zit aan dingen. Dat is niet de schuld van de gemeente...
Nee, dat is omdat er een aantal mensen zo slim zijn geweest om die gronden al te verwerven. En dat ze de wet kenden, hoe ze dat moesten spelen, om daar de bestemmingswijzigingen... De bestemmingswijzigingen, eer je de regie weer in handen hebt. Dit redden we niet in 1 raadsperiode. Om dat weer allemaal zo gewijzigd te krijgen. Of klets ik nou wat Ik denk wel dat in de u daar ruimte. een punt heeft. Maar ik wil Ga u uw nog gang. even Even- terugnemen in de geschiedenis. Het afschaffen van de tweede woningverordening. We zaten in een gemeente met een negatieve demografische ontwikkeling. Dat klinkt beter dan krimp, hè? En we hadden allerlei kernen met rotte kiezen. Krotwoningen. En we hebben bij die uitzending Pointer hebben we het horen verklaren. Mevrouw die kocht zo'n krot in Brexit, heeft het netjes opgeknapt. Ze woont er niet het hele jaar, maar die rotte kiezen zijn aangepakt. Nu krijgen we een roep vanuit de bevolking om alstublieft een stop erop te zetten. En wat wij dan willen voorstellen is om een bepaalde periode te nemen, om dan die tweede woningverordening weer in te voeren en dan te evalueren. Want we zijn volksvertegenwoordigers, we worden geacht om te luisteren naar de bevolking. Oké. Maar ik heb er nog geen dag spijt van, en ook de VVD niet denk ik, dat die tweede woningverordening toen is afgeschaft. Ik ben juist blij dat die tweede woningverordening toen is afgeschaft. Want daardoor zie je dat heel veel woningen zijn opgeknapt. Alleen zitten we nu in een nieuwe fase. En die fase die luisteren ook goed naar de inwoners. Daar worden dingen meegegeven. Maar het is niet zo dat je van de een op de andere dag nieuw beleid hebt. En dan ben ik het wel met de heer Evers eens. Je moet er direct mee beginnen. En een punt wat u zegt, of je dat in 1 periode helemaal rondkrijgt, dat is een hele goede vraag, omdat er een hele grote opgave ligt. Want het is niet alleen het zijn er niet alleen de tweede woning, het is er niet alleen de toeristische verhuur, maar het gaat ook om het bouwen van de starterswoningen voor vrijstaande woningen, voor eensgezinswoningen. Dat vergt een hele grote opgave. En redden we dus niet ook in een een hele grote discussie. periode. Misschien heb ik daar nog een oplossing voor. De Rekenkamer Zeeland heeft een rapport met betrekking tot dit onderwerp uitgebracht. En die noemde de niet gerealiseerde, de harde plancapaciteit en niet gerealiseerde bestemmingsplannen. Als je dat zou saneren, dat biedt ruimte. En de provincie is bereid om daarmee te helpen. Nou, dat Hoe klopt kijk- ook. Dat kijk, klopt ook, nee. ja, kijk, maar we dat zijn is het ook, dat eens. is, We dat zijn is het ook eens. iets in de nieuwe periode. De plancapaciteit die nu ligt, de bouwplannen die er zijn, de harde plancapaciteit, daar moeten we ook echt wat mee doen. Want als we daar niks mee doen, creëren we geen ruimte voor nieuwbouw van woningen. Nee, Voor dus starters samen en komen voor we eruit. eensgezinswoningen. Oké, Kijk, samen oké, met Lijs goed. Barbijn. Hier wordt gezegd, samen komen we eruit. Maar hoe u het zegt, kan ik me voorstellen, hè, dat het toch een beetje raadstaal is, politieke taal. Dat is geen politieke taal, dat is gewoon werkelijkheid. Aan de bak. Dus dat betekent dat u zegt van nou, waar de VVD voor gestaan heeft. Daar staan we nog steeds voor. Dus die tweede woningen, die moeten er wegblijven. Nee, dat heb ik niet gezegd. Die tweede woningverordening, die is er. Ja, Die maar- is er niet meer, dus je kan een tweede Vindt- woning... vindt u noodzakelijk Ja, misschien dat- moet je de tweede woning wel eruit Misschien- halen. misschien moet je die heeft de aan kiezer niks aan. aan het recreatieve toevoegen. Is de kiezer hiermee geholpen dat u zegt misschien? Nee, dat Wij gaan nee, om de kijk, wat ik probeer duidelijk te maken is dat we dit dossier moeten oppakken. Maar dat dit niet een dossier is wat van de ene op de andere dag geregeld is. Daar moet je heel goed over nadenken. Dat vergt strategisch inzicht, ook voor de komende jaren. Dat we niet weer een keuze maken dat we straks weer wat anders moeten gaan doen. En meneer Barbijn, zoals meneer Werkman dat, want hij blijft achter zijn standpunten staan. Dat is alleen maar te waarderen. En, Nou, ik kan nog sterker vertellen. Ik denk dat we allebei achter het standpunt staan dat er in alle kernen gebouwd moet kunnen worden. Ik denk dat er hier niemand vanavond aanwezig is die niet wil dat er in alle kernen gebouwd gaat worden. Maar- En als we dat nu samen doen, samen de schouders eronder zetten, dan kunnen we zoiets toch voor elkaar krijgen. Maar de inzet was dat namelijk, en dat is dan misschien een tussenstap, maar je moet eerst dat er mensen de kans krijgen om op wonen, dat tweede woningbeleid wel terug invoeren. Ik heb dat juist gezegd. We zijn bereid. We zijn volksvertegenwoordiger. Of we hopen het in ieder geval weer te worden hier in de gemeente Sluis. Dan moet je luisteren naar de mensen. We zijn nu op een punt aangeland dat die tweede woningverordening bespreekbaar is om weer een periode in te voeren en dan te evalueren. Dat is toch duidelijk? Ja, dat is duidelijk. Ja, daar was uw partij ook duidelijk in. Want er staat in het coalitieakkoord dat aan eigendom de mensen vrij moeten kunnen blijven beschikken over wat ze ermee Dat is doen. logisch, toch? Dat is een liberale gedachte. Dat is een liberale gedachte. zal ik niet verloochenen. Die kennen ook een heleboel Ja. mensen. Hè? Zeker, absoluut. Maar staat hier niet een stukje beleid om
dingen oplossen dan in de weg? Nee, ik denk dat er echt oplossingen zijn met betrekking tot heel de woningproblematiek. Dus alles wat ik net noemde, om een goede oplossing te creëren voor de langere termijn. Maar dat vergt wel denktijd nodig. En dat is niet zo van dat dat van de een of andere dag geregeld is. Nee, maar dat is... Ja, maar goed. Maar mensen denken vaak van, hap, voer het in en klaar en voer het uit. Maar zo werkt het niet. Nee, maar en dat is wel wat ik af en toe hoor. Ik denk dat, en zo werkt het niet. Ik denk dat de kiezer inmiddels wel duidelijk is dat het niet in één periode is oplossen met al die bestemmingen. Maar dan heeft in ieder geval als duidelijk, in het programma Pointer was de voorzitter van de partij van de afdeling Sluis van de VVD, meneer Almekinders, zei heel duidelijk daar, wij blijven voor dat iedereen kan beschikken over zijn eigen dom, zijn eigen woning. Dat houdt dus in dat daarmee de deur is gesloten. Terwijl u zegt, misschien... Nee, de deur is niet gesloten. De deur staat gewoon op een kier. En ik heb net uitgelegd, ik ga niet in herhaling vallen. Maar er zijn zeker oplossingen en daar gaan we met elkaar aan werken. Dus de heer Almekinders deed daar landelijk... Ja, die uitspraken die hij gedaan heeft, daar sta ik ook achter. En daar doe ik niks aan af. En ik zeg net, de deur staat wat mij betreft op een kier. En we kunnen op het gebied van tweede woningen, op het gebied van toeristische verhuur, op het gebied van woningen, kan heel veel. Waar ik heel benieuwd naar ben, dus hetgeen wij in proberen te brengen, is permanente bewoning op vakantie- en recreatieparken toestaan. Dat zou de druk op de woningmarkt een beetje kunnen doen afnemen. En dan heb je aanbod goedkoop. Want als je die tweede woningverordening weer invoert en je denkt dat al die starters dan gelijk een huis zich kunnen permitteren. Als je bij de bank komt, dan vraagt de bank van hoeveel neemt u zelf mee? Of heeft u iemand die garant staat? Dus ik denk toch dat het niet zo vlot gaat verlopen zoals de meeste mensen denken. Maar nogmaals, we zijn bereid om die proef te doen. Meneer Babijn, is het erg onvriendelijk dat ik aan u vraag van... Want u kunt dit nog verder helemaal... met de details toelichten. Om dat even te bewaren tot straks in de raadzaal. Prima. En dan de kiezer laten of u daar inderdaad het woord krijgt. Dan gaat het ook voor u, meneer Werkman. Inderdaad, het is aan de kiezer. Dank je wel. Goed. Ik ga nu... Iedereen nu geweest? Of dit laatste onderwerp? Ja, komt erbij. Nou, de SP. Ja, dus wij zijn wel voor een tweede woningverordening. En wij zijn tegen de verhuur... Tegen de recreatieve verhuur in de kernen. In de kernen. In de kernen. En er moet gebouwd worden voor onze inwoners. Dus dan heb je het over sociale huurwoningen, heb je het over koopwoningen, goedkope koopwoningen. Dus geen woningen van 5 ton, want dan kunnen de mensen niet betalen. Dus dat is ons simpele standpunt. Nou, GroenLinks heeft ook een heel helder standpunt. Die is zeker ook tegen de verhuur van tweede woningen in de kernen. En daarnaast zal er een inventarisatie moeten plaatsvinden. We hebben het net al voorbij horen komen. En dan moeten er bestemmingen, woningen die nu als het ware onttrokken zijn. Of nog onttrokken zijn aan de woningmarkt. Die zijn niet beschikbaar. Die zijn dus eigendom van een partij die hier niet gevestigd is. Om wat voor reden dan ook. Die moet je uit het woningcontingent halen. Dat betekent dat er daardoor ruimte komt. Krijgen een andere telling dus. Precies. Ja, en ik denk dat dat een gegeven is wat een absolute is. Maar dat is een mindset en moet je wel zover zijn. Hebben jullie, want dat is niet alleen vandaag dat je hierover praat, volg je ook de dingen. Wordt daar soms door politici een verkeerd beeld geschetst, die dus de woningverordening weg willen halen? En waarom wordt er niet gebouwd? Iedere keer een bepaalde telling wordt gedaan. En zoals u het schetst, nee, zo werkt het sommige niet. Wanneer je een aantal woningen daaruit haalt, die daar niet thuis horen, dan is er wel ruimte om te bouwen. Soms al 30, 40, 50 jaar liggen die vast. Ja. Ik kijk naar de kern Groene, dat ga je ook aan het hart, denk ik. Dat is een prachtig voorbeeld. Daar heb je woningen die bestaan al 2, 3 generaties als tweede woning. Die worden niet verhuurd, maar die verkeren dan ofwel in een goede of in een slechte conditie. Want er zijn ook tweede woningen die in een erbarmelijke conditie verkeren. Het is niet allemaal... We gaan afronden. Ja, nee... Oké, nee. Ja, maar ik zat er net ook al een beetje op een... Maak uw zin af. Nee, oké. Nee, maar goed, dan ben ik een beetje de draad kwijt. Maar waar het om gaat is... waar het om gaat is dat de beoordeling... en we noemen het hier nog allemaal krimpregio... dat eraf gaat en dat we kijken wat zijn
effectief de woningen die bewoond worden. De mensen hier ingeschreven in onze gemeente. Oké. Als laatste, de SP die is duidelijk in zijn standpunt. Hè, dat was klaar en helder. Ja, We gaan maar even de advocaat van de duivel spelen. Ja. En Groede wordt onder andere genoemd. Ja, Als je meer maar er zijn meer straatjes te vinden. Denk je nou werkelijk dat al die, ik noem het even gechargeerd, krotjes, je ziet staan, dat die jonge generatie die gestudeerd heeft, die we hier graag terug willen hebben, dat die zitten te springen om in zo'n dingetje te gaan wonen? Nou, sommigen misschien wel. En je kan het ook anders vertalen. Je kan ook zeggen dat krotje, dat breken we af. En dan wordt een woning neergezet voor een aantrekkelijke prijs dat die jongeren dat kunnen kopen. Moet ook daar bijvoorbeeld, liggen daar kansen om de regie in eigen handen te nemen bij de gemeente? Ja, vind ik wel. Een stimuleringsregeling. En dan moet dan klopt. Maar je moet eigenlijk een beetje terug naar die... Dat is dan niet van die krotjes, maar als je een soort premie A of premie B woningen zou doen, dat zou voor onze regio heel interessant zijn. Ja, dan kunnen we voor de kleine beurs ook weer mogelijkheden. Ja. Goed, jullie waren de laatste in dit onderwerp. Er wordt nog een joker ingezet. Mijn voorstel is 9, daar komen we mooi op schema uit dat we zeggen van nou, we hebben toch gered binnen een maximale tijd dat we konden opnemen. Dat we iedereen, degene die hem niet heeft, die wil ik desnoods persoonlijk nog terugkomen zetten, dat we nu iedereen nog 1 minuut en 1 minuut, voor een politicus moet dat goed zijn, om nog 1 keer te zeggen van, gezien het hele debat, ligt dit mij het zwaarst op de maag. En wil ik dat appeltje nog even schillen. Ja, die krijgt hij terug. Hè? Voorstel aan jullie? Mee eens? Ja, absoluut. Dan ga ik nu eerst... Meneer Evers, kijk eens, steek hem even omhoog. Er wordt nog geen volkslied bijgespeeld, opgezongen. Goed. Je hebt weer mazzel. Ja, gaat hij hem zo makkelijk krijgen. Je hebt weer mazzel. Het laatste woord, dat betekent dus dat iedereen nog zijn laatste zegje naar de kiezer doet. Camera's zijn op dat moment en de hengels bij jullie op jullie gericht. Daar meng ik me niet meer in. Het verzoek ook aan de anderen, trouwens de microfoon is dan toch niet bij je, om inderdaad te zeggen van, we horen het aan en de rest komt nog wel, want we hebben nog een tijd te gaan tot 16 maart. Dan gaan we die laatste ronde nu starten. En ik start hem, even kijken waar de hengelen... Onze crew heeft namelijk de volgorde bepaald. We beginnen bij het CDA. Ja, dankjewel. Nou, als CDA vinden we echt wel dat we na de verkiezing direct stappen moeten zetten in het woondossier. We moeten zorgen dat de tweede woningen uit ons woningcontingent komen, zoals GroenLinks net ook al aangaf. Waardoor dat er ruimte komt om nieuwbouwplannen te creëren, woningen voor starterswoningen, zorgwoningen. En niet alleen de kleine kernen, maar in alle kernen. Wij lopen ook al de vorige periode ook al aan te geven van er moet gebouwd kunnen worden in alle kernen, ook in de kleine kernen. En dan voor de rest vinden wij ook dat er ingezet moet worden, want dat zijn onderwerpen die we vanavond helemaal niet besproken hebben, op duurzame industrie, het aantrekken van onze jongeren, zorgen dat er in ieder geval nog voldoende toekomstperspectief is voor onze jongeren, dat ze kunnen terugkomen na hun studie naar onze gemeente. Een onderwerp waar ik heel jammer vind dat het vanavond niet te sprake is gekomen van onze jongeren. Zij zijn wel de toekomst van onze gemeente en wij moeten ons als gemeenteraad ons echt inzetten dat de jongeren hier blijven. Dat statement heb je dan toch nog gemaakt. U had trouwens een joker. Ik had hem net ook vastgepakt, dus vandaar. Goed. Mevrouw Pagenet. Excuses voor de woordspeling bij het beginrondje. Hè? Dat ik zei van, u bent gemekker gewend. Maar in ieder geval, ik weet het goed met u maken. Excuses daarvoor. Maar soms kan een geit ook... Een gemekker kan ook mensen goed wakker schudden. Daar krijgt u een minuut voor.
Ja, nou, ik wil het niet te veel over de geiten hebben, alhoewel de mens uiteindelijk ook een kuddedier is. En dat je heel veel gedrag er ook aan af kan lezen. Maar als nieuw gemeentebelang staan we voor een sociaal en eerlijk sluis. En samen komen we verder. En dat is wat ik erg belangrijk vind. Geen extremiteiten, maar samen optrekken. Dus toch burgerparticipatie erg belangrijk, moet verder doorontwikkeld worden. Maar wij willen ook graag dat er meer inwoners naar de gemeentesluis komen. Graag die jongeren ook terug en gezinnetjes. Maar we hebben gewoon handen nodig om dus het werk te doen. De economie draaiend te houden. We willen graag nieuwe huizen bouwen voor de inwoners in de kernen. En ook in die kern willen we die sociale samenkracht, zeg maar, samen gezond bezig en samen elkaar ondersteunen. De ouderen, de eenzamen, gewoon iedereen erbij. En een school en een ziekenhuis in onze omgeving houden. Het landschap is vooral voor onderhouden door de agrarische tak. En die zorgen voor ons voedsel en dus voor ons beeld. Al jaren doen ze dat heel netjes en dat willen we zo behouden. En onze prachtige kust is goud. Goud voor onszelf, maar ook voor de bezoeker. En in die recreatieparken, daar mag de bezoeker komen. En niet in de woonkernen. Mooi. Meneer Werkman. Ja, VVD toekomstgericht, volle kracht vooruit. Financieel beleid, dat is bij de VVD in goede handen. Daarnaast de samenwerking met ondernemers en onze inwoners. We willen samen de weg naar omhoog inzetten. Werkgelegenheid, economie, het aantrekken van bedrijven in combinatie met arbeidsmarkt en onderwijs. Goed kwalitatief onderwijs, zowel op het basisonderwijs als op het voortgezet onderwijs. De thuisnabijheid. Daarnaast recreatie en toerisme, superbelangrijk. Dat is de kurk waar we op drijven. Daar komt het vele geld voor binnen, waardoor we investeringen kunnen doen in onze mooie kernen. Daarnaast wonen, heel superbelangrijk dossier de komende tijd, hebben we het net al over gehad. Daar moet echt wat gebeuren. Wonen, bouwen voor starters, voor eensgezinswoningen en voor vrijstaande woningen. Een goede permanente bewoning en balans tussen toeristische verhuur. En daarnaast vitale gemeente, gezond, bewegen en sporten. Dank u wel. Meneer Bawijn. De huisartsenpost, 1 minuut. De huisartsenpost in Oostburg moet 24 uur open zijn. Studenten moeten gebruik kunnen blijven maken van hun OV-kaart op het fietsvoetveer. En niet via de bus Terneuzen-Westerschelde-tunnel 2 uur lange reizen. Absurd. We willen geen windturbines in onze mooie gemeentesluis. Het is al erg genoeg dat er een paar staan. We willen niet besturen met een gat in de hand. Dus die megalomane plannen voor Oostburg, dat kan niet. We willen dat er fatsoenlijk omgegaan wordt met de mensen van de stellen. Maar je rukt ze niet uit de omgeving weg met een parkje en je verplaatst ze niet naar het centrum. Zo ga je niet met mensen om. Samen met Lijs Babijn en uw inbreng komt onze mooie gemeentesluis weer tot bloei. Dank u wel. Meneer Everdijk van de SP. Dank u wel. Nou, de SP die staat natuurlijk voor een beleid waar wonen centraal staat voor onze inwoners. De toeristen, het is leuk dat ze komen, maar vol is vol. Massatoerisme, dat is niks voor ons. Toeristen horen in hotels en restaurants en ze horen in campings en toeristische pretparken, maar niet in onze kernen. Onze kernen zijn voor onze inwoners en dat blijft zo. Duurzaamheid willen wij het liefst zien dat er subsidie komt op het isoleren, subsidie komt op de zonnepanelen. En zo kunnen wij onze gezonde, mooie gemeente behouden. Anders niet. Dankjewel. Sluis lokaal. Ja, wij staan voor de leefbaarheid in alle kernen, vooral ook in de kleine kernen, want daar draait het eigenlijk om. We moeten zorgen dat er overal gebouwd kan worden, dat het veilig is voor iedereen. Maar als wij als raad ook iets afspreken, dan moeten we ook de spiegel voorhouden of dat het ook wel werkt. Zonder handhaving zal het niet gaan. We moeten denken aan de omgeving, we moeten denken aan onderwijs, we moeten denken aan zorg, we moeten aan heel veel dingen denken. Wij staan voor de burger, wij zijn lokaal. Stem, sluis, lokaal, allemaal. Partij van de Arbeid, meneer Evers, voorlaatste. Ja, voor de Partij van de Arbeid is het vooral van belang dat de inwoners nu eindelijk weer eens centraal komen te staan. En die inwoners die hebben recht op een eerlijk, integer en betrouwbaar gemeentebestuur. Dat ook echt naar geluisterd. Die inwoners die hebben recht op een fijne woning in een aantrekkelijke kern. Met goed onderwijs, aantrekkelijke voorzieningen op het gebied van sport, cultuur enzovoorts. Hebben recht op goed en liefdevolle zorg. Die moet beschikbaar zijn, toegankelijk, betaalbaar en dichtbij voor iedereen. Om die kernen aantrekkelijk te houden.
willen wij het tweede woningbezit terugdringen en de toeristische verhuur in die kernen verbieden. Die toeristische verhuur die hoort thuis op vakantieparken, in hotels en in appartementen. We willen dat allemaal in een groene en duurzame gemeente. En uiteindelijk willen wij van de gemeente Sluis terug een gemeente maken waar het geluk van mensen boven het belang van het grote geld gaat. Dankjewel. GroenLinks gaat voor een, zoals al vaker gezegd is, voor een duurzame en groene gemeente. Een duurzame gemeente heeft alles te maken ook met het bijhouden van de energietransitie voor de burgers. Kunnen wij onze woning op een goede manier verduurzamen? De gemeente zou wat ons betreft daar een regie in moeten nemen. Een leidende rol en ook stimuleren. Stimuleren, de mensen helpen met de beslissingen nemen van hoe ga ik ermee om. Niet iedereen kan van het gas af. En dat is een kreet die best wel leuk is. En die energietransitie speelt die natuurlijk een rol. Maar laat het niet alleen aan de burger. En zorg ook voor een tas met geld, zodanig dat je de verbetering bespoedigen kan. En dan een volgende is nog handen af van de kust. Laat onze kust met rust. Het is een prachtig gegeven op dit moment. En op het moment dat je verder gaat, Katzand aan laten sluiten bij Nieuwvliet aan laten sluiten met Breskens. En dan Breskens via nummer 1 naar Hoofdplaat. Want die plannen die gaan zich straks ook ontwikkelen. Daar zijn wij absoluut tegen. GroenLinks voor een groene, gezonde en duurzame gemeente Sluis. Daarmee nog niet alles gezegd, maar we hopen iedereen ruim aan het woord geweest. Voordat ik afsluit wil ik even alle deelnemers aan dit debat hartelijk dank zeggen voor het feit alleen al dat u wilde komen, van de gelegenheid gebruik gemaakt. En ook voor de wijze waarop u eigenlijk met elkaar toch gediscussieerd hebt, daar waar ook maar enigszins mogelijk was op de inhoud blijvend, niet op de persoon. Dat hebben we in het verleden wel eens anders gezien. En wat dat betreft is het misschien voor een betere samenleving door jullie in ieder geval al een stapje gezet. Ik wil sowieso, en ik denk dat ik dat mede de fractieleiders doe, die hebben hier rond kunnen kijken. Wat een immense klus dit is geweest om dit met de camera's en allerlei techniek voor elkaar te krijgen. In ieder geval de hele crew dank zeggen. Rest nog één ding voor de kijker. Straks, wanneer op de televisie alles in beeld komt, er komt steeds beneden in beeld, wanneer iemand aan het woord is, komt daar een fotootje met de juiste partij erbij. Dus even niet kijken, niet te veel luisteren hoe ik de heren soms door elkaar heb gehaald. Dat is misschien ook wel een beetje omdat ik me wat vereenzelvigd heb met de kiezer. Omdat het ook allemaal soms wel erg warrig is. Eén ding kwam bij iedereen naar voren. We willen luisteren naar de kiezer. En tot de kiezer zou ik dit willen zeggen. Als we kijken naar deze debatavond, hoop ik dat u in ieder geval van de hele redactie en de crew van RTV Scheldemond kunt zeggen, ja, jullie hebben toch iets naar ons geluisterd. En of het eruit is gekomen, dat is aan de kiezer zelf. Daar is ook die radio-uitzending. En die televisieuitzending is dan voor nodig. Er sprong uit bij het luisteren. Bijna hoogscorend. Het vertrouwen in de politiek, landelijk. Maar vindt dat zijn weerslag hier in de gemeente bij de raadsleden of toekomstige raadsleden. En met stip bovenaan stond toch, luisteren naar de toekomstige kiezer straks, dat tweede woningbeleid. We hebben een poging gedaan om daar wat helderheid in te krijgen. Wat ik zelf een beetje geproefd heb, is dat er aan de ene kant, politiek gezien, wat voorzichtig en omzichtig om de antwoorden niet heen gedraaid, maar eventjes toch nog proberen te omzeilen. Er waren ook heel concrete antwoorden bij, heel luid en duidelijk. Wat u helpt bij uw stem straks, en gaat u alsjeblieft stemmen. Maak van dat recht en die gelegenheid gebruik op 16 maart. Hoe de lijsten zich hebben gepresenteerd, uitlegt
is niet aan ons van RTV Scheldemond, is niet aan mij. De zet is aan u. Wat wij hebben geprobeerd te stellen, hou de regie in eigen hand. De regie op 16 maart ligt ook voor een heel groot gedeelte bij u als kiezer. Bedankt voor het luisteren, bedankt voor het kijken. En wij hier in het Lelytheater, ook onze dank daaraan voor het mogen gebruiken van het Lelytheater. Ik denk dat we hier op heel eigen wijze, misschien wel in de stijl van dit was het nieuws, nog even nakaarten onder genot van een drankje. Bedankt voor het kijken, nogmaals iedereen bedankt en graag weer tot een volgende normale Scheldemondag.